Maar ik wil wel angstig worden naar je ook al ouder wordt. Verneem ik om mezelf. Waarvoor? Voor het leven, voor de gevolgen die dingen hakken. Hier mensen slagen, die kunnen gigantisch om elkaar slaan. En daar stie ik vroeger naar besteld. En nou wel. Ik denk nou altijd 12 treden stappen vooruit. En dat deed ik vroeger net. Maar kist ik zitten naarmate ik ouder word, bouw ik geen waar meer zelfvertrouwen op. En ook dus minder bang te werden. Ja, ergens heb ik wel meer zelfvertrouwen, maar... Omdat ik meer in vrede bij mezelf ben, denk ik, kreeg ik meer zelfvertrouwen. Dat oor is bluff. Dat is geen zelfvertrouwen. Erin op baatsen en ik zit er al jouw leven. Dat is geen zelfvertrouwen. Nee. Dat is meestal aan de kant bluffen. Dat is wel heel wat oors. Denk ik. Wat is die grootste angst? Mijn grootste angst? Dat ik alleen nog sterren zo. Ja? Op mijn pad in verzwaringstehuis, het meest komt die hen, die van die hart. Ik heb wel leefde nodig. Ik heb wel een groot bekje. Dat had iedereen nodig. Ja, alleen nog eindigen, dat lijkt het me verschrikkelijk. Als je ook gewoon eens hard naar werk naar alleen nog in het huis komt te struinen. Ja, je had de baan wel, dus je haalt je wel naar hem om. Maar je mag niet alleen nog in zijn leven. Hè? En maakt het dat een bang? Weet ik niet, had ik het nooit bij me horen. Had ik het nooit met die hoor. Maar hij zult vast vallen, dus ik denk ook van de week met hem er even nog aan. Ja, die hard is die hard. Dus hij is nog 12 samen. Ja, die zit naast om 3 uur voor de computer dit te zien, denk ik. Nou, dit is dus wel even iets bijzonders. Ik denk dat er wel even Ja. een uur in de nacht krakt even achter de laptop gaat. Ja, Ja, ik denk het wel. Kinderen hem goed rijden alleen al, want die had een enorme tik. Het is zo oneerlijk, hè, dat je, als je oud wordt, nog zo'n tik krijgt door je partner te verliezen. Ja. Nou, hij is heel zelfstandig, ja. Zou altijd boodschapjes, zou wat eten doen en zo vol mogelijk de was doet er zo, mijn zusters helpen hem wel. En die komen dus even daar en die stafjes even aan en maar dus hij hing het ik zou wel de waskop en als mijn zuster de was in de machine die had, dan haalt het er zelf uit en dan in de centrifuge of even in de droger of even op de line hing je of... Ja. En zo boodschapje en al daar. Verder ziet een meidje. En dus hij is net een patje aan een blikje. Nee. En dat is zijn bezigheid. Ik wil wat vindt er leuk. Even uitgebreid kakkerhellen. Nou, en dat spelen, dat is eigenlijk voor de hele familie een beetje een raar ding. Want als ik dan eens een optredentje ja, dan doft dus hij hem even op. En die komt ook even onder de meisjes en die had wat onspraak. En hier ik dat spelen net hoor, dan hier er misschien wel thuiswijk kwijt. Ja. Of om mijn paar run naar de kroeg krijgen. Ja. Of, maar nee, dat zei je er net. Dus ik denk dat hij hier in de weekend nog eens even naar het café gaat. Maakt het voor jou verschil dat hij er is of net? Bij Bij een optreden? Ja, vind ik wel. Ja? Dat het is. Zo, dus hij weet wel, ik ga druk op die dag, dus ik kan net constant bij ons staan. Nee. Maar dan de meesten om je heen, die bekomen hier heel wel wat om de En dus hij weet wel hoe het speltje werkt. En, ja, vind ik fijn dat het er is. Zo, dan ben ik grutsk. Ja. Op hem. Ja. En van de redder. Wij zijn nog een keer op dezelfde man. Ah, misschien komt het nog eens. Spreek je hem dan nooit meer uit? Hij naar die, dat hij grutsk op die is of net? Net zo'n man van worden, maar hij let het wel in andere dingen blikken. Ja. En zo is dat iets in hem. Dan zou dat Ben Grutsk, als hij daar dan zo staat. Nee. Dat zou ik net zien. Nee. Nee. Ergens hoop ik dat er het jaar. Nou. Ja. Kijk, het was verschrikkelijk zin om even onder te kropen, maar... Het is dus net leren, man onder een waar. Ja, maar mij zo'n tijd had ik wel eens de behoefte om... Even die oude pekje in die jongen. Dus wel, En dat doe je hem net? als ik niet een prachtige foto's zien hebben. Ja. Die kregen een optreden in Harlingen. Ja. En
ze zo'n hele grote ledreclame. Ja. In zijn meidje letten. Ik even ziek hier. Nou zo, dit weer de Prinsentuin. Nou, dit is echt zo'n moment. Ik kan al je fans over die woorden met me praten en dan Ja. moet ik met de heid van praten. Ja. Dan zei hij, ja, ouwe, zegt hij wat er nou in, hè? Dus de haast volk Ja, is hij dat krijgt het even, ja, Ja. ouwe, Ja, het leven is oors, man, hè, zei ik gelijk blauw. En ze flikte dus ook op een foto. Maar dan is het gauw wel los. Ja, Ja. dat wordt het net lang, wordt het net lang, maar het is wel even een momentje. Ja. Zitten we hier, Maar gelukkig was deze foto. Want zo dan... week 16, Jeetje, mina. Boskier. Maar had ik ga geen verstand van zaken, maar dit ziet er dan net uit als een jongen die het al een paar hier helemaal de bedel zit. Oh, dat is een hoe Ik zou maar, ik zou wel wallen onder die negen, maar... Of kringen onder die de negen. baan houdt ze maar. Ja. Ja. Laken het wel eens in de heren? Jawel, Ja? jawel, natuurlijk. Ik wil leuke momenten meemaken. Ik heb een prettige dingen meemaken die het is toch wel als rijke ervaringen, maar ja, welcome to the village. Voor de hier. Dit weer de mensen achter me, hè? Hoe heet dit de Prinsentuin? Dit is Prinsentuin. Dit is Prinsentuin, de ja. koperen tuin daar, ja. En die balwerk. Dit is een mooie foto, hè? Tevreden na een optreden. Ik herken die gezicht helemaal net zonder die vetkuif zo. Hé, monsieur, je hier gewoon toen mijn handtafel spelen. Je hebt de hele kuif uit op mijn bank. Ja. Dat is een momentje met de bandjes. Dit zijn die pakenzusters. Ja. Ja, met Danny. Danny Vera. Ja. En dit is mijn Jack B gitaar. Die komt uit Noord-Kraakpaan. Dat ding die heeft me nou in totaal 30 euro tegen. Ja? Die kreeg in al je onderdelen. Heb ik van alles binnen maar vondelen. Heb ik hem Ja. weer opgebouwd. Ja? En toen had Wietse Sterk. Nee, Tunne Spits. Ja? Die had het logo van Wietse Sterk spelers helemaal. Want oors stiet gezicht die kant uit. Dat liep het net. Oh ja. Ja. En die had dat er van mij op pinstrijpt. Mooi. Ik was aan vriendendienst omdat er het niet wil gunde. Ja. Nou, dan ben ik grutsk op zijn gitaar. Ja. Dat zulke vaak mensen me helpen willen. En dit is echt zo mooi, weer met een cd-presentatie. Dit is daarin, god hoe heet het? Frieske Piauw. ja. Nou, er kunnen ongeveer 180 man in het café. Ik Maar zit even zoveel mensen staan direct nog boeten die er net in komen. Ja, hè? Ik zei, oh god Willem, ik zeg, wat maakt nou, ik doe net de boeten. En Willem die trilt me naar boeten met Ja. door zijn cd's onder een jaar. Die verkochten in een tijd voor 1500 euro onze cd's. Hoppa. En dan pakte ik me bij de zijtagboekenmandjes, Willem. En klik, en dan hingen ze me op een Hoppa. foto. Ik draai er Ja, hem ja, even ja. om het even, weet je. Mooi. Zijtagboekenmandje. Zo, deze foto. Daar moest ik helemaal eens heid heen houden. Nou, hier, hoe groot maakt het? Hoppa. Een eigen logo erop. Maar dan zou je, ik roep die man nooit om, maar dit is al de tweede foto dat ik zie, maar die had het Ja, op maar elkaar dat is staan. met 2 seconden, hè. Het fotootje klikt. En dan is het gauw wel los. Ja, en thuis gebeurt het net. En dat vind ik wel eens wat, ja. En ik net op, zeg maar op mannelijk niveau, dat is dan gewoon even dat soort dingen door. Nee, Nee? nee, nee, dat gebeurt eigenlijk net. Dus ja, hier hebben we even een concertje in de Prinsentuin zelf als toeschouwers. Ja. Litse man zijn eigen ukulele mee. Zelfde zonnebril als paken, maar dan slaat je litser. Zo skarrelen er uit de tuin. Prachtig, hè? Ja. Ja, dit weer Welcome to the Village, dit weer de tent. En dit is die achterdij. Nee, dit weer het publiek. Maar, sorry. maar achter me is die wel 200 man, jongen. Ik wie kleren, ik draai me om. Wow! Ja. Nou, dit weer is met die hun laatste feestje. Dat is de krijg zat wel maar als Jim Morrison vroeger bij de Doors. Die is die altijd maar de regen naar het publiek. Uit, Ja. uit verlegenheid. Maar als er 300 man achter die staan, dan is het toch nog een show. Dit weer is met die hun laatste feestje. We zijn 44 jaar getrouwd, dus men vernam dat ze ziek waren. Maar Dit je is je wist man? het nou net, dat is mijn man. En dit bestaat? Dat ben ik. Ja. Echt weer? Ja, en dit is Lisa. Ja. En dat is dus de jongste jongen, zit ze. op Hoe oud is ze Monica. weer? Nou, wanneer weer het hier tas die er achterop, denk ik. Lisa hier trouwens achterop zat. Wat toen Wat om de al. ogen. En toen wist hij met hem correct. Nee, dat wist ze nog net dat ze ziek was. Daarna is het heel hard gaan. Nou, dit weer de afterparty waar ik toe de village en met beide jongens het terrein over, hè? Ja, ja. Nou, toen ben we even losgegaan met zo. Nou, dit is mijn hondje. Hé, maar daar ligt het helemaal net op je mee, maar wel. Ja, hoor, ja. Ja? Ja, heel bot zelfs.
Was dus bij het in het gezicht zien. Ja? Ja, heel goed. Nou, dit is Famke. En dit zou eerst mijn LP-hoes worden. En dit had een cameraman van Omroep van me schilderen, want dat is een jeugdvriend van me. Thomas overal. Ja. Daar hield mijn allereerste band mee. Oké. En toen hingen we een blinde drummer. En dan kreeg juist op de jaren dat hij nou ook al kanker had. Ach, Dus dan mag ik van een week ook eens even hennen. Maar dit zou mijn LP-hoes worden. Dat had Thomas schilderen met kriet. Een schilderij, hè? prachtig. Kriettekening. En waarom is het net worden? Ja, gemier in wezen. Hoe? Het zou dan te duwen worden en op laatst waren... Op het laatste moment hadden hoes maar samensteld met foto's. Ik weet het eigenlijk Die niet. vond ik maar- ook mooi, maar ik vind dit ook echt heel mooi, hè? Ja, vind ik ook. Ja. Dus eigenlijk wil ik hem dan een keer broeken. Maar van die tweede album. Nou, misschien. Ja. Als je de knipper is nou wat voor het, weer de kennismaking met mij. En dit is dan de Jack van vroeger. En de Ja. Jack van nou en we loeren waar in negen Ja, zo. maar, Dat weer de knipper eigenlijk. maar dat is nou die debuut net verloren. Nee, wij zijn net. Nou, dat is dus hierna is ze heel snel aan het takelen. Oh ja, hier is wat om te zien. Dat Ik ze- neem die een hele crazy vrouw Ja. altijd. Ja. En wie Hoe feest... oud is hier? Ja, wie is ze misschien? Zo'n 60. Dit, En ze dit was soort- jaren 60 toen ze stoor. Dus zo hard takelt de mens kan. En dit was het eerste internationale avontuur, hè? Motorcamping Duitsland. Kroept het wel mooi mee, maar ik Ja, dus mem en ik zijn heel lijfelijk. Ja, hè? Dus mem zelf weg. Ja. Dus mem hier altijd gewoon tuut voor iedereen. Ja, hè? Ja. Ik verhaal iets, jongen. Ja, maar in het café ja, was het leuk mee. Die zie je al, leer, wat zitten we leuk net aan. Ja, hè? Ja, en dan joegen ze dit aansmakend. Ja. Zo wie is ze. Ja. En eigenlijk ben ik zelf ook boos. Een beetje sa. Ja. Zo, en dit ben mijn beide zusjes. Dit is uw Janine. Dit is de oudste. En dat is... Oh, En dit is uw Marianne. oké. Wat is je? Ja, dit is mijn maat, hè. We met dit hier weg. Willem. Maar we krassen op Kras je hem together dan? Vrije Kruis Blijen. Oké. Maar wie is een duo-zitter? Onder een Friesland reclame erop, camera achterin en dan gaan we. Willem, die ken ik net ooit meer op foto zien als zo. Ja, wel met de Slayer-tag, hè. Slayer, alles is Slayer. Ja. En dan denk ik van, zo hè. Want ik vind niks om een Slayer, weet je wel. Dat moet je hem even maar groot eten. Nou, maar ik vind het wel grappig. Je zat er keihard met trouw. Hoe meer het zei de Willem, dan moest me ophouden. Ja. Maar Willem er eerst met trouw. Zo, en dat kan ik gigantisch waarderen. Ja, ja. Nou, hier, de staart van Stassen, dat heb ik al draait. Nou, dat ben toch, dat is toch een Ik stapje. vind dit een hele mooie foto van mij. Ja, het waar is had net hij echt ook al bij maken? het is net echt de vetkuifkop. Het is correct als ik naar een ornament als je. Ja, maar je bent wel een schofje bezig, hè? Dan valt die kuif uit, maar trots zwetten. Ja, en, maar op een of andere manier sjoft er ook in die gezicht wat oor zit of zo. Maar het is correct als is een ornament, maar wel een mooie man. Nou, daar ben ik geconcentreerd. Dat ben ze niet mens. Dat maakt die mooi. Daar zit ik in mijn eigen wereldje. Ja, ja, ja. Dan ben ik in mijn saas. Ja. Maar waar had die foto waar ik al wil maken? Eduard Rakker, dit is op mijn seksa. Oh ja? Ja, dit is in een harmonienaam. Oké. Nu ik zo'n... Eduard, die Som- komt bij daar het dorp ongeveer haast, denk ik. of Is dat wel? zo? Nou, in ieder geval uit de buurt. Dit Dat ken weet ik net veel woorden eens. of ken ik veel woorden of zo weten, maar volgens mij daar ergens in omkring, ja. Zo, dit is bij ons vrienden in Cuba. Die mensen die hadden echt een paradijs gebouwd. Oké. People Lane en een wellness center hadden ze gebouwd op zonne-energie. en- Cubaat ben je echt een soort kunstenaar, hè? Ja, Dat is ja. een soort kunstenaar. Geweldig milieu daar. Ja. Nou, hier trouwde ik met Johan, hè? Klinken we er even op. Zo, Bij Marius. Ja, het platencontract, hè? De grote platenbaas. Ja. Ja. Een noffelijke man, ja? Dat weet ik. Ja, ik had troffen mijn team om je heen. Nou, Lisa en ik. Deze foto's pakken wat gay uit, hè? Ja. Hier wie het begin van een riege die er net in koor. Hoppa. Hoe heet dat ding ook alweer? Maak Alice. Dat is Oh mijn- ja, dat dat is is mijn het. stamcafé. Ja, hè? Dat is het mooiste café wat ik ooit meemaak. Tenminste, de fijnste kroegbaan. Ik vind het een rare naam van zo'n ding. Nou, Of zit er een de verhaal oude in? eigenaresse, dat wie Ma Kelly, dat wie Oké. een wiefke uit Ierland. Oh. Nee, het zit oors.
Het stamcafé van de Status Quo man in Engeland, dat wie Mark Kelly's. En dat ben er al die grote Status Quo fans. Ah, oké. En daarom had het café Mark Kelly's naam. Oké. Het is echt een rockcafé. Oké. Nou, dit weer dat festival dat ik in aanraking kwam met Danny Vera. Dan heb ik toen mijn Sietsenheim heen en West om zien wat straks. In Driels? Ja. Nou, maar dan stond ik wel even hier dood aan. Jack Bottleneck. Dan de oude Bob nog eens even. Ja. Spinvis? Ja, Ook niet de minste. dat wie vorig jaar. Nee, heb ik net niet denk. Ja, dat weer balwerk. Oh, dat wie dat millennium. Ja. Ja. Hier 12 optreden, moesten we nog op een stoomskip. Ja. Nou, ik denk dat kapseis die eraan, jongens, allemaal hier dat. Ja, hè? En dit werkt heel mooi, want we zo'n in balwerk spelen hier in het Snes? lounge gedeelte, ja. Nou, dat is heel goed voor 40 man. Ja. Komen we daar zitten 1200 man voor door. Ja. En dus toen hadden ze op een valreep naar het hoofdpodium voor ons klaarmaken. Volle bak. Mooi. Nou, dit is de radiozender in Amerika, KPFT. De playlist die toen draaid waren. Maar we willen nu zo wat wekelijks draaien, ja. Dus de kans bestaat als jij er in Amerika terugbrengt zoals in Nederland. Dat denk ik Via net, want Texas ik kan dus. je zoveel optreden staan en dan kan je voor net een maand bij. Nee, oké. Maar als in Texas dat je op een radio draaien en dat gaat daar een beetje landelijk straks. Ja, maar daar brengt voor net terug, want dat Nee. best alle jashaars niet. Ja. Hè? Dus daar ben ik... Maar ik is het wel als een compliment beschouwen. Dat is toch als net Amerikaanse blueszanger, ik neem die dan toch maar een blueszanger, sorry, in het hart van die cultuur. Zo dat serieus ze nou waarderen. worden, Ja, ja. Leksinders. Zo, daar ben ik wel wat trots op. Ja, oh, dat dan wel. Ja. Dus ik kan wel trots werden. Ja, wel, ja, zo wel. Zo, dit is echt zo leuk. Liefdesbriefjes van Baan kreeg ik dan, hè. Haar mem hier mij spelen, Johanna van der Veen, met de banjo. Oh, dat is de banjo. Ja. dame, ja. En dat zal leuk vangen. Die speelt ook met Gabriel van Dek en wel. Jawel, en ja. valt, dat was wat bigger bij, Ja. ze was wat sessiemuzikant, biorenmuzikant, Ja. en nog mee opnames. Heel leuk van, ik had heel leuk contact mee. En vooral met haar huid ging ik heel goed. Oké. Alle Hamstra. Mhm. En dan maar nog hier ze haar dochter ook mee. Een paar dagen later kreeg ik past, hè. Zus, ik krijg schreeuwen. Beetje parfum erop. Ja? Nu een liefdesbriefje gewezen. En het was, ik vond het, weet ik ken het eens meer. Dansen heel erg leuk. Leuk. En achterop stond er iets van. En het was nog leuker dan de kerst. Zulke soort dingen. Dan kreeg je niet in mijn tekening. Nou, dat bewaar ik altijd, ja. Ja. Dat vind ik geweldig. Ja. Nou, dit ben mijn twee beste maten. Op het Gasterloom Pop Festival. Oké, waar ben je dat? Henkie Huizinga, dat ben ik mijn piekenvangmaat, dat ben de chauffeur. Ja. Daar ben ik dus ook altijd mee aan het werk. Mhm. En dit is Bob, de Rodi. Maar dat is ook wel een beetje nieuwer, want mijn zwager Wat, ik pak maar is weer. Bob zijn omke. Ja. Maar dit is Dus- de Bob, zeg maar de vriend die in dat liedse cirkel zit. Country Bob van erbij, de Legend Incorporated.com. Dat is een artiestennaam. Ja, we noemen hem Bob. Ja, we noemen hem Bob. Is de Bob zitten zonder de lippen op elkaar te krijgen? Nee, doe. Bob. Hé, hey, is toe. Bob, je vroeger een gauw met reden wat hier. Ja? Bob. Zoals je eigen naam altijd. Bob. Ja, dus, nou, de direct haast terug. Oh ja, dit is die lijst. De album top 100. Even zien, daar is die. Je kan binnen op nummer 60. Ja. En een week later. Ik kwam al binnen, toen wie ik Cleveritje het voorbij. Kijk. Nou, dat wil ook een binnenkomer van Nobody in wezen. Maar nou. Nou, een week later stiek ik al. Nou is Cleverit zit ik wel een beetje nou, oude beuk. Ja, best wel. Maar het wel prettige fans. Ja. Hè? Wel over de hele wereld bekend. En ik ben net hier in Koning. Nee. En een week later stiek ik al bij 40. Ja, wie douwe Bob voorbij. Ja. En Typhoon. En Typhoon. En Raccoon, wie ik ook nog voorbij. Maar dat zit hier net meer bij op. Nou, dat ben je toch wel weg. Nou, dit kreeg ik dan van een fan. Maar dat is redelijk recent al, ja? Dit is wie Ja? vorig hier. Maar dat drukt nog foto's alle?
Nee, hebben we nog voor hem even die. Oké. Ze wie alles gewoon op Google Drive. Ja, dus Maar ik ik moest wil wat spullen meenemen Oh, als ik zo, hier ja, had, ja, dus ja. dat hebben we bij de HEMA. Oké. Ik had dit nog zelf ook voor het eerst in handen. Ja, hè? Ja. Zo, en nog dit kreeg ik per week alleen. Omdat we voor de zou begonnen. Ja. Van een fan die hier dus een beenplektrum van mijn meidje liet nemen in het jou. Benen plekken? Ja, echt van bonken. Ja, hè? Echt Maakt het dat verschil? Vielen en ja, zeker. Die in plastic, hè. Maar, Echt been. klinkt het oors of viel het oors? Fieldoors, klinkdoors. Hm. Een mooi briefje erbij. Hm. Nou, en dit bij Scott heet. Ja, Scott. Dat die dus 28 september. En volgens mij alweer 2 juli, hè? Nou, Johan en ik hebben een discussie over de volgende set. Ja. Ik ben maar Kelly's. Bij de eetappeltjes. Ken ik wel eens. Als ik wel eens uit de oren jaloers werd. Ja. Ah jongen, hier lieke maar mee, hier tut het erop aan. Dit weer van de middag? Nee, Dat- dit is wel, Nee? wel 18 al in thuis. Ja. Wow. Nee, wie Gralo, heb ik al spelen, hè? 2 al in al. Op het Musquet Festival? Ja, nou, Wat is wie dit? net een Musquet Festival, wie Binnenblues Gralo. Oh, ja. 2014. Daar hebben we echt namen maken. Toen smieten we heen. Op laatst aan de hoofdzaal liggen die in alle in nu staan. Ze zijn met z'n tweeën, man. Nou, dit is die. Verbert? Ja. Het vouwcaravantje weg. Ja. Oh, wat houden we daar mooie tijden maar hoor. Nou, nu ben we er wel trots, denk ik. Ik wil deze naar jou neergeschrijven. Dit wie dat jonkje. Dus je is een blauwe wal en die is juist gewoon. Het lijkt het wel alsof dat gewoon sminkt is. Nee, Maar dat is echt dat inderdaad ben een- echt mijn blauwe wal. Oh. Ik je wal onder regen en een beetje een gezin er een week van eten. En dan het bouwwerk. Nou, dan ben we er trots. Oh ja, de kleedkamer bij de andere op, het jonkje ken mij. Oh ja. Bij mij in de kleedkamer. Ja. De kamer van koophandel. Ja. Danny. Danny. Dus ze bruiden Jo de kop. Een praatje maken, hè? Ik koos aan maar koopman worden. Laden praten. Hé, maar wat maken we nou doen als het al een keer in de huid zou weer omgeroepen kerst? Dan denk ik, deze gewoon een keer de maar. Ja. Wat houdt dit in dan? Weet ik niet. Bang is het Nee, aanwezig wordt. Nee, dat Ik is. zei dat nooit doen. Zij het helemaal nooit aanwezig. Nee. Zij het mijn grootste vriend in het leven. Ja, ja. Nee, ik weet niet wat dat is. Dat kroepje dat gebeurde was altijd met ons man. Want ik heid nou kroep, dat is wel echt wel een heel dikke bevestiging dat ons man net meer is. Ja. Ja. Het is echt een bepaalde angst. denk ik. Omdat het daarvoor nooit is en dan viel Juist. het nou haast alsof het via hem je memgroepen wordt. Ja, een beetje onnatuurlijk, weet je. En erkennen als ze er echt net meer is. Misschien Maar- was dat gewoon een keer maar hem uitspreken. Want Ja, hij ik zal wil er wel wel iets van eens hetzelfde op vieren, praten. denk ik. Ik weet net. Dus hij praat net over zijn gevoelens. Nee, maar Maar u zei het is wel heel bot verhoren, zoals als bij uw mem kwam, dus mem voor het woord. ja. En dan zei ze met krantje, die lusteren wel. Ja. En dat is wat weer en weer. De krant en een sjen. Ja. Of een glimlachje. Of Ja. zo, afkeurend. Ja. Maar als het nou bij uw komt, die praat ideeën van elkaar. Ja, hè? Ja. Ja, maar als je vroeger weer de koers. Dus hij had weer autoverkeer, dus die man die moest hele dagen praten. Ja. Voor het werk. Ja. En dat er dan thuis weer, ja, dan weer er wel even uitloopt. Ja. Ja. En dus dat we een hele hoorde rol verdelen. Ja. Ja. Dan weer er wel kleden. Weet je wat ik maat? Ik maak even een peesje. Nou, dan ben we hartstikke leuk. Ik ga geen zin om naar boeten. Dan je nou eerst maar. Dan, Ik doe het mooi in de wild, joh. ja? Ja, ja. Nee, ik denk dat ik even naar die Dixie draaf. Maar je nou eerst maar. Dan, Vieze dingen te speuteren. Ja. Maar als dat lege kistje, jou stier hieronder, hè? ja. Ja, gooi ze maar gewoon onder die hut, joh. Oh, ik denk al even uit. Het is een heel mooi nummer, maar het komt er net goed terug.
Ja, ja. Dan kan je gewoon al niet in onze hut. Oh ja, dat is het hele album hadden ja toch? hè? Ja, dan drukken we wat oors erin. Ja, dat moet het. Maar het is vol dat er doorheen lult over, daar is niks van je hebben. Nou ja, daar winnen we hier voor. Hè? Dat is eigenlijk ik zo. Ik ben bang dat er al hier ongemakkelijke stiltes vallen zo'n. Moest je nou graag gaan? Dan kunnen we dat wel regelen, Nee, liefhebber. die hebben we net, jong. Die hebben we net. Wat gooien we erin? Rory Gallagher, hebben we dan net. Ja, dan komt wat lekkers. Welk album hast hij? Want dan hast ik. Ja, nou, dit is toevallig wel. Die stemt er hele mooie bij op. Vooral de eerste. Lijf naar meer, hè? Nee, ik had je laatste concert zien, hè? Oh ja? Ja, Wanneer weer dat? Harmonie. Wanneer weer dat? Poeh, wanneer weer dat? We 22. Zal ik niet al. En dan had ik nog een heel mooi schilderij gekregen van Jan Gaastra. Die had ik toen onder de morgen te hingen. Ah. Had ik dan net hier een foto van. En dat hier kan ik even zien laten. Rory Gallagher hier een gitaar en dan weer de verf helemaal flauw bladeren Ja, vanwege zijn zwet. Omdat hij hier nou kwaal hier dat een rare stof hier werd door de verf van zijn gitaar afbladeren. ook aan de daarvan. Ja. Meer dat ik gewoon slijtage. Maar hier onderlever, hè? Ja, en daardoor hier een oren pH-waarde zichtbaar in, Ja. in zijn transpiratievocht, in zijn zwetvocht. En dat voel op zijn gitaar en daardoor was die gitaar helemaal keel. Oké. Dat is het verhaal. Maar ja, die lul die wil ik net hoors. Nee. Dat is maar gewoon lul nemen. Want waar presteert het nou om 2 hele levens te krijgen? Maar wie dat Als ik dan- een hele lever had, wilde ik hem net krijgen, dat is NASA. Maar Maar wie die dat- kerel die kreeg een hele lever en die zet het keihard weer op zoeken. Ja. Nou wil ik net hoor, zo wel. Ja, ja. Ik heb hem toen jongen een heel op de kop en een heel moeilijk stieberiek. En, Ja, hè? ik heb hem jongen, maar ik ja, gewoon ik het net jongen niet. Ja. Want mijn hele idool weer naar de bliksem. Ik wil idolen helemaal net live zien, zelfs soms. Nou, ik ben er echt van genezen. Ja. Ik ben er echt van genezen. Zoals nou Springsteen, ik kom net als ja. Nee. Ik heb hem in glory teaching en wat. Ja. Hè, met de hele E Street Band en grote brede En dat was Clarence nooit, Neville ernaast. En, Dat was het nooit, jongen? net in de echt, nee. Ik wel. Maar mijn zuster zal je wel en mijn tantes en Magisch, ja. ja. Hey, ik Maar ga even die een pisje. ben- We praten allemaal verder, want ik klets me naar orde van de kop. Ik wil eerst een pisje. Hey, ik pak een bakje thee, hè? Ja, best. Wat is de watersieder? Deze? Ja. Ja, Ja, gewoon en een daar beetje is water. En ik zet de theepot in, maar die zit naar boeten. Die zet ik even in binnen. Ja, maar kan ik wel gewoon even in een bakje zetten, hè? Maar hoe werkt het kraantje aan? Draai ik hem de was terug? Nee, dat is gewoon een kwestie van voorzichtig die kant op. Vol, hè? Want Ja. dus krijg je dezelfde knappen. Ja, als die hem niet benoost, dan kist hij volle bij de schijn. Ja, dat is eigenlijk wel weer zo, hè? Ja? Jo. Dank je. You by my side.
open my eyes. What used to be.
Walking on the long road with a smile upon my face. Broken hearted, but won't see a trace. Feeling disconnected, the blues are out to kill. Sweep them in the corner, put them in the bin. Alright, so you don't sympathize. Don't expect it that you should. All quiet for one day. You might run through this patch of gray clouds too. Alright, so you don't sympathize. Don't expect it that you should. Ik er meer wel in, maar wel een voortwaaien, hè? Ik wil eigenlijk wel een boet blijven, want Ja, is het droog? nou, het is hard droog. Maar zijn we hier komen? Hebben we wat leuks? Hebben we... Nou, nee, het is niks bijzonders, maar zou een mooie soel laten nog eens. Weet je wel? Want je denkt er dat rijden dat het pokkenwaar is. Nee, Maar het is nog altijd lekker zacht. En die man die ben er nou mooi bezig. Ik kan nou strunnen. Of is het naken naar het braken te mijn? Ja. Ik denk dat hij nekken breekt inderdaad. Zou al die achterboot nekken verdienen. Vanwege het rijnwetter. Dus het is hier aardig pikketje te nou, ja? Dat is net een zaklampje. Is die ook een soort hakje er verderop? Nee, wat is dat Dat is precies? een vogelkijkhut. Oh. Ja. Nou, weinig vogels te kijken, denk ik. Ik wil lekker een bakje thee maken, maar hier staat nou wat in de neus. Ik denk dat ik het lepeltje eraan en hij sluit maar. Suffert. Maar zo helder eigenlijk nog, Ja, hè? ja, dat vond ik nou. Ik had er even een stingen daar, want ik denk ik had een peesje, maar dat stier zo lekker. Ik denk, goh, wat is eigenlijk heerlijk. Ik kan die pakken Harry ook wel even uit, hè? Dan Ja, dan dan kun je een keer van de stil genieten en dan zit ze Ja. maar ja, Rory Gallagher te knoeien daar. Maar ik ga er hier naar de luisteren, ja? Nee, hè? Ik luister zelf heel weinig naar muziek. Ja? Ja, dat zijn meer herinneringen van vroeger waar ik op Tari. Had ik geen verlet van. Heel weinig muziek. Had ik geen verlet van om nog eens orenmuziek te jaren. Ja, ik luister in naar wat orendenkjes, maar ja, dat is wat op zie op YouTube of zo. Of, Maar net gewoon van het, als het even Nee. alleen is, is het even wel lekker. Nee? Nee, ik zie wel wat onbekende artiesten met onbekend werk, met mooie teksten, waar ik bij een beetje naar mijn eigen hoorn draaien kan en waar ik mijn ei wat in kwijt kan. Is dat hetzelfde dat een heel soort mensen van de ontspanning televisie sjoggen, maar de televisiemakers dat net meer ontspannen beschenken en Nou, ik denk- en dat je eigenlijk wat missen? Want Ik denk het wel. Zo'n gesprekje hier klaar met Lisa dus eigenlijk wel. Lisa Ja. is dus wel heel belangrijk. We praten, best wel ja, praten. maar die indruk heb ik al. Ja, maar ik ontleed alles. Ja. Dat had je De met de muziek. televisie, Ja, denk ik. Ja. ik zit te monteren, weet je wel. Of dat ik van, hé, waarom nou net een shot wisselen, waarom nou net een Nou, close. juist. En dat gaat zo in de muziek. Ja, zo heb ik nog altijd luisteren. Want Ja. had die baas bedeen, hoe Ja. reageert die drum er weer op. Maar dan mis je Hè? wel wat. Ja, ergens wel. Ja, daarom zeg ik, die pikkenveldmomentjes die worden steeds zeldzamer. Ja, Want dan begint technisch te luisteren. ja, ja. Ja, dat komt ook omdat ik bij keuze omsla. Wie bij de hond slaapt, die krijgt de vlooi in, zeggen ze dan. Maar het is wel zo, hij besmet me wel met bepaalde dingen. Ja, En Ja. ik hem ook wel. Ja. Ja. Zijtertermijn. ja is dat? Hm. We moeten nou toch gewoon even stilwijzen, Jack, ja? Hou ik al. Ja, echt. Ik ga gewoon even een minuutje stilwijzen, want dan juist een heel soort vogels dan.
is mooi hoor. De minuut weer aan het voorbij. Oh. Spring maar op je reg. Dan moet het gewoon doen. Ik ga heen. Ik kan door de kist nemen nog. Kijk, dat is Carly. Eerst. Ik ben nou wel wat jaloers op die visjes. Wat zei je? Ik ben nou wel wat jaloers op die visjes. Ja, maar ze zijn alweer. Eigenlijk heel decadent, hè? Dat je het ene moment jaloers op hem bent en het andere moment denken van nou, liever niet. Omdat het alleen maar rijdt. En dan is het wel mooi en dan wil ik wel weer rijden. Maar ik denk dat ze het bij elkaar hebben, hè? Is goed? Ze ben een man, ben ik weer erin. Ja. Nou, hoe heet ik dat nou? Wat zie ik het? Ik hier een pakje heel zware sjaak nog in de tas. En volgens mij hier ik het niet eens beet, maar... Wat zijn nog? Of Nee, is dat is dat, een zwieren, maar die is op. Ik heb een pakje heel zwier in de tas. Even kijken hoe het zien, ja? Ja, kan wel. Ik kan het even bij mij aan de boeten. En hoe roept het ook nou weer oors, hè, naar die Rijnbui? Ja, mooi hè? Hoor je dat? Ja, is dat? Ik denk ik al. Ah ja, die ik vergaten. Maar die had je dan nog net de hele tijd boeten naast. Ja. Ja, Hek in de Rijn. Ja, die is helemaal som papier erin. Oh, die man die mij dubbelen of het je. Nee, hè, die jaren in een wijn dat wij naar Boeten gingen. In de sprint is hij daar nog heen gegaan. Oh. In de regiewijn zit ze nog te vlokken dat wij naar Boeten gingen, want dan ben ze net voorbereid. Oh. Ja. En dan lacht het tegen net mijn oren en de cameraman heeft er even net. God, nee, niet naar buiten, niet naar buiten. Dus eigenlijk maakt je wel hele spannende televisie. dan. Eigenlijk wel. Ja. Kon het die wat net zijn of nou? Mij? Ja? Ik vind het een fantastische nacht. Ja? Echt hier. Ja, meen ik serieus. Mooi. Ja. Ik haat weer ik van meidje met kastel. Ik ga helemaal net het gevoel dat ik aan het werk ben bij die. Nee? Nee. Zet hem mooi wat de bier drinken en zo. Ja. Nou, maar het scheelt wel. Die ene en de oren. Bij die ene viel die rustiger als bij de oren. Ja. Ja, wie de omroep wekker is wel gauw als mij een oor te meidje. Maar Ja. ze lezen die net alle keer goed. Nee. Ik mij alle keer wel graag lezen, maar die ene kan wel beter mij hoe wij als doen. Ja, maar dat is ik heel. Dat zei ik niks dat iemand minder leuk of wat ik maar is, maar die ene ga je makkelijker een klik. Datzelfde als. Dat zijn allemaal muzikanten, dat hebben wij met camerameesters, et cetera. Ja. Daar ga ik niet voorkeuren. En dat is helemaal net omdat die ene beter is als horen, maar dat is. Nee. Ja, Leidt het beter. ja, iets Begrip ze nog maar ja, soms ja, beter. zo is het. Wel. Ja. Maar je had in het dagelijkse leven ook, doe je net baas met iedereen opzetten kennen. Dat is heel het best. Ja. Dat iedereen aan mij nog opzetten kon. Ja. En iedereen hier dezelfde interesses en iedereen, dan kan het ook net goed. Nee, dat is zo stik vervelend en saai. Maar, Ja. ja.
Maar dan ben je wel net stil, hè? Dan sta je weer. Nee. Wel net stil te werden. Ja, maar ik ben voorbereid op jongen horen praten. Dat zeker Ja, praten. daar kunnen we 8 uur en 54 minuten van maken. Oké, Ja? oké. En 4 minuten stil. Ja, 4 minuten is wel lang, hè? Volgens mij voor. En het water ook al heel eens, juist dat? Als je eens zien hoe vier had het water. Ik denk dat het al wel 200-300 meter rennen, maar als je nou verrast bij het wetter bent. Nou, mooi heen. Dus Ja. juist die gauw op. Ja. Dan vreemd iets. Dan het water op de voortloopt. Ja. En het komt daar weer om. Zegt wie jij hè? Nee. Nou, weet ik net dat het eenmalig is wat er vaker komt, maar daar zeg ik lucht in de loft. Fjord in de loft. Links van die fjord door. Oh, waar reis ik het meest in de wien niet net zo. Is dat zo? Dat ken ik Ja, nou. ik was ja. Virus weet ik niet. Maar wie had een wienleek op de kap. Dat is een soort van een zaak. Of dat verhaal van hij klopt net. Dat kan ik. Het is apart, hè? We zijn al 4 nacht hier, althans ik. En elke nacht had een andere sfeer gewoon. Nou, Ik bedoel net alleen het door de mensen, maar ik gewoon terug het waar. En Ja. deze nacht is zoel en warm. Vorige nacht weer heel helder. En fris eigenlijk. Ik bedoel fris in de zin van sprankelend. Ja. En die nacht daarvoor wie gries en reinig. En toen had ik alleen in mijn binnen zitten. En de eerste nacht was het echt het warmer geweest. Hoor. Dan moesten we echt de doorvecht horen om eruit te komen. En dan werd het koud. En dan moest het echt kneusmeisje daar ben. Ja, maar toen gingen we in een kachel, dus dat werd echt koud. Oh ja. Pas op basis daarvan hebben we zo even blik zitten en er was wel kachel bij. Maar zo apart dat je 4 nachten had, dit een totaal verschillende sfeer had. Maar had het ook invloed op een gesprek? Ja, ja. Het maakt een soort verschil dat je binnen naar voeten zit te praten in de nacht. Ja, ook ik wel hoor. En hoeveel nachten maken we dan? Een morgen en hier, denk ik. Ja. Waar komt morgen aan? Ja, dan weet ik de Vries. Dat is de laatste. Help me even. Oud, deputaire. Ja. Nee, meesten hebben we door bereikt dus. Elke dag een andere sfeer. Ja. Ja. Dus het zal En net een ik- saai programma worden, want je krijgt gewoon een gevoel bij elke aflevering. En ik in de mensen. Elke persoon had een hele andere sfeer aan de nachtjong. Ja, ja. Dat vind ik echt wel heel fascinerend. Hoe je met 4 mensen, 5 man, 5 totaal verschillende nachten beleven. In het type gesprek, in de manier van praten, in de interactie die je met elkaar hebt. Het onbenoemde. Weet je? Ik vind ze alle 5 echt, of 4 in ieder geval, maar ik hoop de 5e ook, daar ging ik vanuit. Echt alle keer sympathiek en boeiend en leuk. En ik net, nou, eigenlijk hetzelfde als wat we niet zo in muzikant naar cameramensen. weet je? Ja. En, maar bij de een veel oren dingen dan bij de oor. Ja. Net minder of beter, maar dat is wel heel fascinerend. Hoe variatie in insteek van verschillende mensen. Ja. Mooi en directeur van een groot bedrijf, dat wie de eerste. Praat je totaal over als mij een schroefster van 88 hier. Dat wie de tweede. En daar praat er heel over mij als mijn jonge vrouw die weer erheen ingericht. Ja. En daar praat ik weer heel over mij als met mij. Ja, En niks minder over oors, maar
als soest proberen om met alle vier op dezelfde manier te praten, dat lukt net. Nee. Dat is heel gek. Dus je denkt dat je altijd vanuit je eigen karakter of zou praten. Nou, dat je binnen zat je binnen. Maar ik praat als je in die hele oors, als je in Inge Rix de juiste jongen, als je in Archie van der Meer die jongen daarvoor, als je in Orne Hettinga die jongen daarvoor. Ja, dus ergens past die wel aan. Ja, Ja, ja. En ik denk dat iedereen dat doet. Ja, ik denk het wel. misschien nou vanuit deze rol nog wat meer of zo, maar het is een heel wonderlijk mechanisme. Hoe je dus op elkaar reageren. Dat Ja. je dus net alleen nog maar op basis van je eigen wezen met elkaar omgaan. Dat je dus echt altijd. Het gaat dus echt altijd om samenspel. Dan spelen ze de oors gitaar als met Johan best, als wanneer maar Sietse Heima. Ja, sowieso. Ja, datzelfde verhaal. Zit ze En dan aan denk je van, ik ga nu van mezelf en van mijn mogelijkheden, maar toch spelen ze bij die en oors bij de oor. Onbewust past die wel aan. Ja. Ja, want het maakt wel weer Ja, ik in weet wat het vallen. niet eens wat oorpassen is. Want oorpassen, dat klinkt haast alsof je wat van jezelf lezen leert. Maar dat hoeft er eigenlijk niet eens te wezen. Nee, ja, het is net iets lezen letten, maar het is wel misschien een extra tosje bijzetten om het geheel samenvallen te letten. Maar ik streep mezelf net uit als zo. Nee, maar het is ook iets van gisteren. Zo. Nou, je zeg maar een heel kleurenpalet was het best. Dat is bij de ene ietsje meer blauw looks en bij de andere ietsje meer red looks. Ja, nou, of zo. samenskin, ja. Ja. Een mooie manier van het lezen, ja. Zo dat licht er, dat kent er net op. Het begin van opkomende zin alweer. Nee, dat zit ik iets te skinnen daaronder. Dat is al betiert, hè? Ja, dat lijkt me meer. Ik kan je in een letter is trouwens. Maar toch had ik het idee dat het hele donker al wel wat west had, of net? Dat Zo. is ik zo. Dat is ik zo. Het wordt een beetje blauwig al. Ja. Ja. Ja, dan hou ik de rest het pad van de nacht. Goed leeft. Ja, hoor. Ja, nou, achteraf valt het met 100 punten mij al, ja. Ja. Slijm die kop daar, wat ben ik steeds, maar meneer dat de vaas in hand. Oh, de kast is bij wie het rijdt. Die Ach. hebben de benden haal man. That's where I'm going, so I see so long. Kan die door maar even tegendienen, hè? Oh ja, voor de megen. Ja, we staan een lektrek, ben ik bang. Ja, dat is ik zo. Je met je moe en ik weg, hè? Ja. We zullen hier nog even wat vlees opbakken kennen, maar dat gaat ook niet lukken, hè? Met dit. Met dit waar. Jongen, Mieke in drukte. Kiel me wel hem op, de waaromreis zoen we daar even bij de... Wat trouwens, de waaromreis zitten we mooi op een gewone veerboord, hè? Naar, Ja, kies dat ben ik, gewoon hè? een glasje drinken, een keertje, en een hapje. Oh, dus is het van de midden op een snelboord? Ja, ja. Hopeloos, hè? Hier ik nog nooit opzetten. Nee. Ja, ik voel lui. Ja, maar je kan niks krijgen. Nee, maar we hier krijg al een patatje honger, dus ik zie het wel goed. Ja, ja, ja. Ja, dat is wel leuk, dat boordje. Ja. Maar dat is super snel, die ding. Ja. Ja, nog wel wat te melden. Ja. Maar mooi netjes dingen, dat heb ik al een hele ervaring. Dat heb ik een eerste van mij. Gisteren ik weer een streep Ja, achter zetten. bucketlist. Vlieland op je bucketlist. Ja. Ik wil eigenlijk net meer naar binnen. Zo lekker vind ik Ja, het is heel fijn. Ja. Maar we die kant eentje op. Vogelkiekhuisje. Wist je hoe ze nou dan bij vlokken? Ik ben helemaal wat. Ik ben helemaal wat. Ik zit meer even nog op dat onwater wachten, maar dat gaat niet komen. Dat is wel leuk was, dan gaan we, Ja. dan gaan we alles hoor. Ja, nou is het eigenlijk een beetje saai. Nee hè? Oh. Nee. Nee, ik ben wel tevreden eigenlijk. Ja, hè? Jawel. Straks dus lekker een paar oortjes knipperen. En dan de rest van de dag en maar Willem mee op een struin. Altijd feest. Ja, altijd leuk. Laagst die slaapt. Altijd Willem om Willem. Willem, maar Willem.
Ik denk dat de viskers nou klaar binnen. Ik verneem ze net meer. Dat lag je toch? Nee. Ja, dat is die grote boot, denk ik. Maar dat litse bootje, dat zit Ja, niet oké, meer. maar die grote zullen dan ook wel voortgaan. Denk het. Nou, dat is nog wel heel jaar bij, ja? Zo, een hele streep in de lucht al. Ja. Ik denk wel dat dat het ochtendgloren is. Ik denk het haast al. Ja, dan maar we haast nooit denken gaan hoe wat we het nou net hoe hoorn gaan, was het nou hoe was Jack? Ik weet het net, jong. Voordat het aan lucht is, ben je te laat. Hoe is het paard af? Nee, ik vrees jij. Waar was dat nou ha? Ik zou het net Of is dit weten. lult? Nee, ik ben net uitgeluld, maar kom eens even op mijn onderwerp. Is dat voor en er nooit? Als we hem net vertellen, hoe is dat net? Nee, ja, ik had mooi op me aankomen letten. Ja. Denk ik wil even aannemen om net over dat verleden te praten, maar ja, het is wel eens even goed om mijn kant eens even jaren te letten. Ja. En, nee, ik maak ze geen geheimen. Ik heb geen geheimen meer. Nee. Mijn geheim is dat ik geen geheimen heb. Ja? Ja, ik heb geen geheimen meer. Dat dromt lekker op. Ja, Nou, jarenlang dat wel hebben. ja, dus werd dat rustiger, werd dat stukje rust, wat ik Ja. merk altijd om ziekje. Ja. Eigenlijk. Nou, die nacht nog even, waarom verzin je die Ja. rustige nacht? Die Ja, rust in de nacht. We zijn goed knarren in de nacht. Ja. Maar komt denk ik wel. Ja, hè? Ja, ben ik van die periode en vertelde ik aan een maand dat het wel lukt. Ja. Als men nog niet er wat drokt in het leven, nog een hoorn en dat zonder als het in de gaten haast loopt dat hier wat aan denk en dan later komt dat even boven. Een stukje verwerking denk alles mijn op en de hel. Had je wel eens mooie dromen? Of alleen maar laatste tijd ellendig? niet. Nee? Nee, laatste jaren niet. Tenminste, net gewoon die ik me herinneren kan. Ja, dat zijn de raar dingen die je herinnert. Maar als je nooit mooi droomt, dan is het wel bij de nacht opstaan. Ja, En bij het sliepen opstaan. ik vind de nacht heel fijn, alleen het sliepen wel niet lukken. De nacht vind ik heel nuffelijk. Ik ben wel wat een nachtdier. Maar op laatste is het gewoon, hè. Het had altijd zo geweest, dus echt een probleem is het ook niet meer. Nee. Nee, want die grote pipo-kringen, die haast net meer. Net zo bot Dus op meer. een of andere manier. Vind ik het tasje, daar weet je vooral wel nog. Oh ja? Het mist, ja. Ah, shit. Nou, hij wel eens, jongen. Ja. Dus op een of andere manier lukt het wel. Om Ja. een eind te blijven, ondanks. Soms wel. Ja. Nou, het heel druk gewoon aan, dan gaan we dingen mis. Ja, dan doe ze stek. Was wat het werk mijn meidje als die verdomme. En dan luistert om te miauwen. Jawel. Maar nooit 4, 6, 10 nachten achter elkaar. Nee, hè? Dan kist Nee. het van die jaar gooien. Nee, nee, een nacht weglezen vind ik wel mooi genoeg. Ja, maar dan kist van die zou beslissen, nou ben ik klaar, maar ik ga naar het pedaal. Ja, maar ik ga net zulke demonen als die. Ik ga net zo verliezen als die. Dus als ik weglees van een zorg of een probleem, dan ken ik er nog wat aan doen. Want dan is het net een angst te verliezen, maar dan is het eerder een angst voor de toekomst. toekomst, Voor iets ja. wat nog, wat je erin zit dat het wel goed komt. Dus dan lees je wekker om te proberen het te snappen en het op te lossen. Ja. En dat lukt net altijd in je nacht, maar dat is net iets wat uit hemzelf iedere keer weer vooromkomt. Dat is Ja. ook het verschil tussen angsten van jeder en angsten die naar vijf lezen. Ja. Het is bij mij nog een beetje omdraaid. Ik ben nog super soms een beetje bang voor de toekomst. Ja? Omdat het zo snel op me aflevert alle jaar. Ja, wat zal het me brengen? Ja. En hoe ga ik ermee om? En hoe reageer ik daarop? En, Ben je bang voor de teleurstelling? Stel, ja, dat, ik stel dat wel. het net slaagt, stel dat het... Nou, ik ben wel heel realistisch. Muziek is een luxe product in wezen. Hè? Dat kost hem met die crisis ook vernemen. Dat wie voor de muzikanten, dat ben de eerste die het vernemen. Ja. Hè, maar dat is een stukje luxe. Hè, dan zeggen ze, nou dan draaien we een cd'tje op je feestje en besparen we eens een paar bankjes. Ja, zo goed dat. En
muziek is op en daal. Ik weet ook heel goed dat aan een jaar hier vertelde lees ik helemaal uit de gratie en wil net mensen met naar me zien. Maar dan komt er een nee Jack Bottleneck overheen. Die dan al, nou ik ben er net bang voor, maar ik weet wel dat het gebeuren kan. Ja, realistisch genoeg. Maar ik hoop net dat ik een one-day fly word. Nee. Dat hoop ik net, natuurlijk, maar het kan wel gebeuren. En bang dat het worstlaagje kennen zoeken, maar als het zelf verknalst? Nou, bijvoorbeeld. Een verkeerde reactie, ergens verkeerd op inging en dan weet ik het. Bijvoorbeeld, als het op een bouw is en dan haast een mandje, een menendij, dan haast een kater en een vervelende collega, verdomme jongen, voor de voordeel. Maar dat die doen je, lip niet gebeuren, joh, donder je op. Dat kun je op een bouw zeggen. Maar een muzikant kan dat netjes. Als de best waren en je loopt in alle jongen, ja, donder je op. Dat kun je net zeggen. Nee. Wie maakt altijd fatsoen. Ik heb respect voor de mensen. En dan was het angst dat het misschien ooit eens een keer. Oh, ik wil eens uit de slof zitten kennen, want ik heb wel eens een optreden, dan gaat alles mis. En ik zit net goed in mijn vel, of ik ben heel, of. En dan janken ze die jongen allemaal om. En kisten die eens oproemen, want dan gaan ze dronken klieren om die heen. Ja, dat gebeurt ook wel eens. Want nota ben ik altijd fatsoenlijk blijven. Ja. Maar ik ga er ook wel eens in aan zitten. Ik denk van, nou jou die aan zet, baas, noem maar het ken het. Ja, dat bedoel ik, maar ik denk nou 2 stappen vooruit. Zo ik het misschien wel eens die. Ja. Donder en op, in een triljoen. Vertelt over het enthousiast publiek. Had wel eens vervelend publiek? En net omdat ze dronken zijn, maar ik gewoon in de site van. Helemaal geen zak om daar op het podium? Nog net meemaken. Nee, hè? Nee, nooit. Nee, wel eens van, jullie hebben dat nog maar 1 jaar. Nou ja, die hebben koekjes bakken we net. Ja. Je hebt gewoon het Jack Bottleneck en die had met Johan zijn eigen repertoire, zeg maar. Ja. En had het publiek, het publiek wel eens ergens om een nummer? Ja, en dat vind ik al vervelend. Ja? Ja, natuurlijk. Wie hij zijn eigen lijn uitzet en had ze dan bijvoorbeeld om Justin Bieber vregen, ja, dat is meer de eerste naar hem op te reageren natuurlijk. Okay. Maar dat zo'n Waltzing Mathilde vregen? Ja, zit net in het repertoire. Dat kunnen we gewoon niet. Dat is van mijn eigen plezier, dat speel ik dus. Ja. En wie hij Jack Bottleneck lijn uitzet. En daar zit genoeg bij. Ja. En ons maakt ze naar een taak in die Waltzing Mathilde wel speelt. Ja. Zo makkelijk is het gewoon. Ja. We wennen stil, hè? Nee. Goddorie. Moeilijk. Ach, nee. En weer erin. Wat zei je? Ja, maar dat was van de zaal ook, hè? Het komt net op uw sta. We krijgen in ieder geval geen extreem waarde over de tenminste net van zuizen. Ja. Ja, wat is dat voor ding hier in de nacht? Een zwarten, dus een eelgwoord, denk ik. Als een beetje verstaan van haar. Aalschalder. Nee, maar net. Eelgwoord. Wat is nou een eelgwoord in het Nederlands? Ja. Ja. Daar nog een? Ja. Nou, komt toch dichterbij. Nou, heb ik nog een beetje sens. Goh, wat mooi. Het is wel, hier is er een frame, hè, dat denk ik. Het is maar een tendoekje. Een ijzeren frame, dan hebben we toch de kooi van Faraday. Dat is toch ook een veilige kooi? Ja, het gaat om je heen, woest, zei dat. Ja. Dan gaan pjalen in de groen dan, is het gaat. Nou, misschien denken we dan dat we veilig zijn en dan stappen we terug. Vroeger, net, dan was mijn auto maar eerst in de BMW rijden, net om te ontladen. Ja. En net in je voert in de auto en in je voert in de grond. Ja. Maar dan een bakje thee of zo hebben net? Nee, ik zit eerst wel even vol, ja. Ja? Er is mij nog geen thee om in, hè? Ach, nou, ik meen als toen je thee woorden dus ik hier even gewoon... Nee, dat wil ik niet zeggen. Nou, ik denk dat het lekker ik wou net mijn schoon ben natuurlijk. Ik hier het poetje gewoon even door mijn eigen kop kan slingeren. Okay.
En ik hier een poetje mannenthee meenam zelf. Mannen thee? Ja, thee met thee smaak. Hè? Oh, die wil ik wel van die haar. Ja, moest ik Ja. thee met thee smaak? Was het juist een mooi hark of zo? Nee, wat dan? Toen we in één keer ruikt hier en toen gingen we door de thee die je uit, dat ik die thee helemaal niet lekker vind. Oh, nee. Ik denk misschien haast dat jet en even speciaal voor mij naam, maar Nee, dat is hier. helemaal net zo. Man, dit smaakjes thee drinken. Ja. Nou, ja. Moest ik smaakje? Ja, theesmaak. Ja, een oorsmaakje. Nou, met thee met biersmaak had, dan werk ik meer zo'n oorsmaakje. Maar tot die tijd had ik niet onder theesmaak. Het ouders mannen die rosé drinken. Ja, maar dan haal ik het langer uit. Ja, dan kip is het links blond, dat smaakt het naar bier. Ja. En dat is net roze. Nee. Zo, dat is famkesbier, zeg ik dan. Ja, dat was dus van bier? Ja, toch. Ja, ik hou er ook net zo van, maar Kist ik links blond zit ik met 12%. ik vind op een enkele keer kan ik dan wel eens waarderen, maar dat is me heel zo'n onanas. Het is zwier, hè? Thee. Thee. Oh, lekker dit hoor. Ja, maar ja, nou zouden ze niet iets. Ja, nee, die komen op de achter. Ja, maak hem niet uit. Maar dat je even omhuis maken. Dan maakt het allemaal wat dicht. Maar het is eigenlijk wel jammer inderdaad. Ik ken wel vast even wat raad. Ja, als een laatste hoekje man als jij wordt. Ja, ik zie hem. Kijk. Ja, die. Ja. That's where I'm going, so I see so long. Ja, plak maar op. Ja, zeg Ja, maar. natuurlijk. Zeg Nou, maar. mooie souvenir. Zullen we in elke aflevering zullen we maar doen. Ja. Eigenlijk is dat de eerste gas wezen, maar dan heeft er hier de hele week heen gekend. Ja. Niet zo sterk, altijd sterk in ontwerp. Wat we ding laat, weten we nog meer, hè? Ik ging dan de eerste hier. Oké. Dan is dit niet. Maar ik ging best koud vol, ja, dus ik zet eerst wel in vol. Maar houdt dan. Oh, ik ben er nog lang uit, Bart, ja? Wat is? Kwartier of jou. Oh, maar dat laatste hoe ik het hut, weet ik nou. Ja, hè? Ja. Als 4 uur is, dan wordt het lucht. En dan, tenminste dat ik dan de vorige nacht, dan eten we even wat. En dan, ja, dat gaat best wel vlot. Ik vind het dreigste, maar ik bij die jongen helemaal uit. Maar steeds ergens rond een uur of 2 rijden, dan, maar dat ik echt goed geen last van. Nou, ik denk dat precies op het goede moment even een put gepakt had. Dat had dus er even... Wie mijn doel kijk wat, ja? Nou, mooie dingen, hè? We hebben met 2 dingen. Nee, totaal niet. Had maat kijk dat ik wil, ja? Nou, dat doet me net. In wezen kost het makkelijk in zijn ding waaien. Ja. Deze broek is aan met scootjesiel naar zijn hekwerk, denk ik. Dan Ja. staat er op dat skip. Klopt. Ja, dan ga ik er wel eens vaker in zetten. Met Ben je Arjen of bij Simone? Volgens mij beide wel. Ah, ja. Is dat leuk of hield hij dan even minuten een kunstje moet doen voor televisie? Ja, het is belangrijk, dat snap ik. Ja, om ik zo maak nou wel voor de
hartstikke leuk of niet? Soms wel, maar net altijd. Het is... Dan moet je niet een beamte noemen, dan kun je niet even inleven. Als je nog een optreden, dan kun je warm spelen. Ja. Ja, dan kun je even op dreef komen. Ja. Ja, dat is toch wel roos. En dat Matthijs van Nieuwkerk belt? Voor de wereld draait door? Die is me nog naar te gauw, ook nog naar die zinnen. Nee? Nee. Nee, dan wil ik wel heel zeker van mijn zaak wijzen en daar wil ik duidelijk over komen. Trouwens, het zijn zo oorlog ik wel eens Maar bepaalt het dat? net. Maar... Bepaalt jou dat? Wat? Als nou de wereld draait door zat van wij vinden dat nou goed nog voor dit programma. Ja. Waar bist u dan om te zeggen van ik ben er net tot daar? Nou, misschien heb ik er wel helemaal geen zin om. Ik laat me naar de zinnen dwingen. Nee? Nee. Ik ben het ondersteund dat ik zei dat ik die kriebel in de buik kreeg van nee. Maar waarom zou je geen zin in hebben? Maar, Het is een enorme slinger aan je carrière. maar ken ik een slinger in de verkeerde. Is maar wat waren ze ook aan? Ik vond het zes kanden, want ze spelen dan maar krak met die beide jongens. Ja. Wat wend. En volgens mij winnen die jongens er misschien nog wel net helemaal klaar voor, maar er winnen ik wat monitorprobleempjes. Dat die jongens nog een gigantische doek in hun zelfvertrouwen krijgen. Ja. Terwijl als ze bijvoorbeeld, ze moeten aan zijn heel gauw in de Friese club in Leeuwarden, moeten ze van de hemel. Ja. He, maar dan ze worden daar even verplicht om die ene minuut even. He, dan komt net uit in rug. Ik had achterwaan is jong in de media. Dat vond ik verschrikkelijk. Dat vond ik net rug. Nee. En die meesten hadden er ook hard ongewerkt. Altijd. En ik heb productie inslagen gewoon. En die stakt haar nek en nog weer uit. En begint daar dus nee jongen. En, Maar je stelt er daarnaast misschien net heen omdat je bang bent voor het afbreukrisico? ik vind dat een beetje bullshit helemaal in het lenen voor 1 minuut. Ja. Nou jongens, doe maar even. Oké, kap maar weg. Nou, wat doen we die van de dij? Nee, dan zoek ik bijvoorbeeld even een countdown café gaan of zo. Ja. Ja, daar is het echt op een muziekrecht. Ja, maar heb je niet een miljoen publiek? Nee, nou ja. Ik ben toch net een hitmachine. Nee. Ik zit een beetje in de subsie. Ja, dat is waar. Ja, dus dat, En die hit die krijgt natuurlijk ook nooit meer dit jaar. nee, ik denk het niet. Nee. Als het gebeurt en toen komt, ja, hartstikke welkom. Maar dat zie ik voor het net gebeuren. Nee. Maar als ik nog alle weken streef jou optreden zou kennen, dan ga ik dan goed bestaan. Dan hoef ik net zo bot op die massa. Nee, eigenlijk niet. Dan moet je pikken vangen. Nou, bijvoorbeeld. Zo is het wollen. Als het mat, dan mat het. Dan is het niet doos. Maar dat wil je vragen net, zo is het wollen. Nou, nou net. Nou, net meer. Nee. Maar daar ben ik te hard voor al. Mijn beulen gaat ook wel klappen morgen. Dus, maar ik ben eigenlijk gewoon 80 tot 100% akkeurd. Dus ik steek nou mijn hele nek al uit om mijn zekerheid op te gaan. Ja, maar ik was hier nog 4 komen kennen. Dus zit in een WO? Ja, Oké. voor een bedrijfsongeval. Hè. Die flex. Ja. Dus in wezen steek ik de nek al genoeg uit. Ik hoorde net. Ik zei ze kind, nou ik weet of 4 komen kind til kleerzaken. Ik tar die wel 4 op minuut keren. En ook is het net, stel dat het misleert, dat is net waarom in een WO? De eerste 2 jaar had ik gewoon ondersteuning. Hè. Ja. Dus ik wil eigenlijk slagen. Hè, wat dat dan hier. Ja. Net al de publiciteitsgeil, ja, dat ik nog alle week een 3 optreden kreeg. En nou, dan ben ik toch ook maar naar moeten sleden. Ja. En ik leef toch het muzikantenleven. Ja. Hè, dus, en altijd in dat steen is ook net goed. Dus ik kan net in dat steen jou die ik weer vrij hier te morgen dingen te doen. Toch? Ja. Je maakt misschien hoe het komt. En ik ben blij met alles hoe het nou gaat.
Van dit had ik nooit dacht dat het gebeuren zou. Nooit is in de Melkweg geweest. De eerste keer als hij in de Melkweg komt, zit het zo op het hoofdpodium. Nou, en door naar Roosjak. Ja. Dat bent toch wel grote dingen van snotbondelen te worden, vind ik. En op Paradiso nog even. Op Paradiso nog even. Het doel wel bereikt tot z'n vier. Dan, hè? Maar ik hoop dat mijn graag speel je mij. Ja. Ik wil het liefst elke week een keer het podium op. Dat vind ik het mooiste, het live gebeuren. Ja. Daar doe je het voor. Wat viel op een podium was thuis of in de studio net viel? Het podium mag ik helemaal mezelf wijzen en ik kreeg er applaus voor. Ik zei zoals geks keren vroeger klappen ze en nu klappen ze. Maar het is wel zo. En nu kreeg ik applaus, puur omdat ik gewoon mezelf ben. Dat is dan een stukje waardering, ja, een stukje rust. En ik denk wel dat dat is. En het lucht zo lekker op dat het goed gaat. Is er dan zonder die skiernis volle draai van om op dat podium te komen? Nee, denk ik wel net. Dat had me ook wel geholpen. Ja. Ik dat net gewoon, dan ik nou ik ben net stingen waar ik nou steen. Dat is al keer wel, valt al keer wel in. Maar. Het is net al jaar, het is net al jaar wie je kunt. Het hier sinds jaar maak in die tijd. Maak ik dingen mij die het nou net mij maken. Dingen die ik net heel missen wil hier. Bijzondere mensen komst hier. Vreemde situaties. Leuke situaties. Ik had hard situaties. Maar ik dingen leer die ik zonder dat leven net leer. En ja, die zou sterk maken dat is nou mooi zoveel energie hierheen wordt. We zijn vol energie. Oh, ik dat nog. Ja, maar het is wel zo, dat verhaal had ze voor en had ze nee. Ja. Tuurlijk, er zijn dingen die ik liever net hoor, maar er zijn ook dingen die ik net heel missen wil. Nee. Wat is net misgewonnen? Wat echt dankzij die rotzooi is? Nou, echt dankzij die rotzooi weet ik net, maar hoe de bus in flow meesleurt en... Het echt altijd die rotzooi, dat de dader ervan weer maar trotseer om kwam ik wel in bepaalde hoeken en komst dingen zien. Mist de roes ik wel eens, los van de lichamelijke behoeften die ze toen hiest, maar mist ik het euforische gevoel van de roes wel eens? Nee, maar dat higelieren niet meer, hè? Het wie gewoon puur op een been blijven. Ja. Zodat het functioneren kan. Ja. Nee, dat higelieren niet meer. En dan een roeske wel, dat is gauw klaar. 2 blikjes Bavaria en een lid stekkie, perfect baas. Pannen waren mieten en best wel vet. Ja, dat is genoeg voor mij op het heden. Ik lees wel van andere dingen niet. Zo is het misschien. Ik vind wel dat het lekkere thee, mooi. Voor het eerst is het week dat ik lekkere thee ga. Wat zou ik aan een hoes? Ja, ja, let maar dat is een peer achter voor mij. Ik weet niet hoeveel dat ik hierin ha. Geen een peer. Maar krijgen we nog geen ruzie met Lisa? Nee, tuurlijk niet. Nee? Zo, dan haast altijd nog even een bankje. Zo, Nou, kan ik jongen. mijn piltje hebben nog aan? Was een glas water van me aan? Ja, een slokje. Zo, kun je wel doen. Zo, genau, ja. Dank u. Alsjeblieft. Hast du ook muziekhelden die niks meer in eigen genre te maken hebben? Dance? Was dat wel los? Nee, Nee? nee. Nou, trouwens, die oude 60, 70 riëren noemen ze.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off. Dat vind ik prachtig. Ja? En vooral als dan die films zien als de Deer Hunter. Hè? Dan zie je zo'n hype had het noemen in die tijd weer. Nou, en Barry White. Toen ze zo'n stafzoekje. The Voice. Ja, dan knal ik zo Barry White erin en dan donsje gaat er weer. Ja, prachtig. Ik maak graag donsje, ja, vind ik leuk. Wat wist ik dat de hit ik waren? Ik kan er even net opkomen. Never, never. Ja, en the first, the last, My everything. En zo, dan gaan we het door hem. En dan, Echt weer? ja, Jee. en dan viel ik die donkere stem al. Nou, ik praat hem wel even naar de zien, dat doe ik dus wel even weg. Maar dat is wel een mooi album van Gallagher. Dit is Jemmers, ja? Ja. Zo die van mij zit nou in het plastic. Een super PS-boeten. Nee, ja, wel een meer. PS, de loft en... Ja. Ja? Het is net echt donker meer, hoor. Nee. Blauw PS wel. Voelen ze weer al wat droger. Uw internet had er net volle zin in. Ik ben toch wel aan thuis met een mobiele telefoon en een wifi. We zitten in zo'n daalgebied, hè? Ja, ik alle providers voor gewoon met mobiele telefoon. Ja? Helpt al je niks? Nee, die ene keer dan ging ik met de kap dat ik in YouTube, dan had ik een beetje ontvangst en dan hoor ik Ja. een keer maar het dwarp uitreden voor ik wel ontvangst had. Nou, ik ben beter gewend als dit. Dit gaat het niet meer worden. Nee. Ik ben wel benieuwd naar hoeveel kijkers we hier hebben. Hè? Ik kan het net zien, wat? Ik denk 2, Jim Hart en Lisa. Ja, zo het dan op haar tekst? Weet ik niet. Kijk, de fans die typen van ik sliep je het goed uit, want ik wil vallen. Ja? De meeste typen naar me, ja. Ja. Die moeten echt erin voor zitten. Nee, Of kijk net niet. Klaas Beckerma. En die schreeuwt nou een Facebook bericht. Dan moet er even een Facebook berichtje schreeuwen dat hij nou zocht. Dan kunnen wij dat misschien vinden. Ja, ze hebben nu dagen. Ja? Maar ik wil zeker weer dat ik internet heb. Want anders Ja, dan ja, zitten we ja. van alles te bedenken. Ja, maar dan kun je wat aan over zien. Ja, dat is weer. Klaas, best online? Typ eens even een berichtje naar huis. Meestal ga ik op hun bril afspelen. Tot ze trouwen, twaaien. Ja. Meestal joegen een lidsfeestje, gewoon thuis en vonden nu speel je zo leuk. Ja. Dan kijk even komen hoor. Ja. Oh, de hennenwest. Mhm. Is zo leuk, is wat. En altijd goed contact houden, dus wel altijd Ja. wel even chatten en met optredens en komen ze bij me. Ja. Ik heb een pruttige meisje kennen leren de laatste keer hier. En ik een heel pruttige leuke meisje. Dat is een verrikking. Ja, dan denk ik van, juist wel, het kan wel. Ja. Ja, het lijmt net om niet. Nee. Denk ik dan, het lijmt wel wat ratterige waard. Dus ik zei, je kubaat, kan jongen, je voelt met de kont in de boter. Zo leuk vonden we dat. Hè. Al die kunstzinnige mensen die het alle jaar respect van me hebben. En Ja. het is wel lekker vrij, weet je wel. En als een beetje oorsbest, nou, dat gaat het liefst. Mhm. Ja, dat vind ze nou leuker als. Ik kwam er voor het eerst, ja, even hier kan optreden, zie je die iglo daar. Even voor de goede orde, de ruimte voor de niet-rokers is buiten. Ja. Dat begint voor het al goed. Ja, mooi.
Geen oergesteld van links. Mooi. Vanavond wel een heel prettig rook trouwens. Ja, hè? Ja. Meer Je dan hoort hoe eigenlijk net, maar... meer dan vanavond goed wijzen zo vaak in Ja, longontsteking. scoot en wat op ik laat dan. Per uur sliep ik dus kom. Ik schrik ervan. Hè. Het haast daar, zo leuk. Zeg ik nou, wat ga jij er? Ja, Barry White. Wat een stem, hè? Ja, mooi hè? Ja. You're the answer to all my dreams. You're my sun, my moon, my guiding star. Het is eigenlijk discotheek. Oh. Ja, dat is disco. Pure Vind ik wel. disco. Een disco soul-achtig. Ja. Ja. Zo voor Boney M eigenlijk die geweldig. Ja. En dan doen ze nu met me niet. Dat ben Ja, ik, hè? sure. Dat ben ik gewoon fijne herinneringen, weet je wel? Dan is het beter omdraaien. Ik is beter dat piekenvel oranje horen en Ja. dan dat snow dan gewoon even uitzakken. Ja. Nou, ik had je wel heel vaak, ja, Ja. van mij man. Ja. Ja, maar dan praat je erover en dan just dat voor die gebeuren. Ja. Maar ik vind bijvoorbeeld de hele oude BZN vind ik echt prachtig. En de Cats. Want de Nederpop die heel erg goed in die tijd. CDA nemen het letten. Eerst hij het. So many things. Ik ga in die koffie bij, doe ik of niet? Wat zei je? Ik ga in die koffie bij, doe ik of Ja, niet? ik mij wel een bakje. Ja, hè? De laatste zwieren shack, dan haak ik het op. Dat is lekker bij de koffie, hè? You make me feel this way. You're like a fresh morning dew. Zijn een en de mannen nog opschoot, hè? Strakjes bij de vuurkar, dus Ja. die in die lijn. Daar is hij nou nog voor, hè? inderdaad al heel. Ja. So many ways that I will love you until the day I die. You're all I'm living for. Your love I'll keep forevermore. First, my life, my everything. Echt violen erbij, hè? Net een goed keer op een keyboardje. Er zit echt een paar violisten. Ja. Wat weet je dat? Een vrouw op drums? Die is nou net zo lang alleen stond, hè? Hier is 2 treden alleen. Dat Nee. is kennen, ja. We gaan niet meer. Maar ze vond Isaac Hayes echt te gek. Wie? Isaac Hayes. Die hier de muziek van Shaft hier eruit vroeger. Ken ik hem. Nou, als vast South Park willen jongen. Nee, En dan de niks. stem van Chef. Dat die Isaac Oh ja. Hayes. Oh ja, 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 ja. Was je chocolateballs? Ja. Ja. Chocolate salty balls. Stick hem in je mouth en zak hem. Ik zou die even wat oortje letten. Ik hoop dat ik het vinden kan. En eigenlijk wil ik die alleen maar letten omdat ik me altijd de boost nu scoorde om die videoclip. Dit is een maatje van een videoclip in de jaren 70. Nederlandse videoclip. En ik weet zeker dat je het vet leuk vindt. Want die kerst wel. En hoop ik dat de videoclip erin zit die ik zie. Volgens mij is het deze. Ja. Ja. Dit is dus de oude BZN. Dit is prachtig.
Eerste shot, maar het mooi tellen hoe lang dat wordt het voordat de tweede shot, ja, dat zei ik van, zo zitten wij de televisie Ja, bij ja, zitten, ja, ook, zo hè? moet Voordat het de blijven. volgende shot, dat is echt geniet hij helemaal steken. Maar ze heel iets beetje nerveus, dan was ik in de kamer. Oh, ik zit al een paars of zo. Ga ik een handje van. En ik vind Veske zo vreselijk leuk. En ik vind dit sfeer, dit is zo'n zantig sfeerke. Ja. En dan komt vriend Keizer aan, maar die komt zo verschrikkelijk. Als die aan het beeld in stapt, dan geniet hij helemaal steken, echt weer. Dit is echt die tijd. Ja. Oh, je hebt foute speedo's nodig. Dit is toch de pure gezelligheid als dit hier. Mooi hè? Ja, dat vind ik prachtig. Kom in, als mij niet jong, dan dansen ze jong. Dan weer ik zo'n jonkje. Ja. Daar komt het, daar komt het. Wat je? Dat is toch fantastisch. Ik vind het echt, ik lees helemaal in de leuk. Ken je net loder? Nee. Dat is de goede muziek. Ja, ik vind het Toch? echt leuk. Ik vind Ja. het echt leuk. Ja. De Nederlanders is die goed bekend in de 70 jaren, ja? Nog steeds één shot, hè? Ja. Hier een camera. Gaat nooit procent kosten, zo zeggen. Maar toch, vriend, heel lang met die Corolla en nu is hij niet weer waarom. Ja. Waarom kon je dat toen net? Carola had ik een Tia gewoon, hè? Is dat zo? Toen al, ja, in de tijd dat ze, die er heel goed uitkwam. In de tijd dat ze zong nog bij BZM. Nou kan ze een shot wisselen volgens mij. Oh, ja, is je zo? Ja. Ja. En dan ben we 1 minuut 57 onderwijs. Noem maar eens even Ja, gebeurd. dus ik vind die accordeon, ik zou leuk die nou komt. En dan die foute kop van hem erbij, zo, dat is toch prachtig. Je was vroeger eerst drummer, hè? In een, Ja. in een Ja. rockband. Ja, Wie dat net White Lion of zo? dit is toch prachtig. Wees nou die van Nick en Simon, dat is toch echt een Nick Schilder, of net? Is dat Ja, maar in Volendam heet het al je schilder Ja, en hè? Keizer en Tuip. Dus het is net... Oh, misschien is het wel familie, hè? Maar... Nou, ik meen dat het haar zongen wie... ja, had ik mezelf wel aan praten, ja, dat had ik automatisch aan. Wat? Dat is zongen van hem weer. Van haar wie, Oh, dat aan die Schilder, Nick Schilder. Ik zeg net dat het net zo is, ja. Maar ik weet wel dat ze daar een paar van die familienamen haast. Keizer, Tuip, Schilder, Veerman. Dus die wijs net een wonder dat heel Volendam naar het banjo speelt. Toch? Dat spelen ze bij jou. Ja. Ga ik er helemaal naar Waarden, hè? Ga ik er helemaal naar Nee, maar ik jij? ga de banjo naar binnen, ik ga mandoline binnen. Oh, hij is met bij die. Ik ga een mandolinetje binnen. Wat is Ja, ik denk ook nog naar meer koffers meenemen, maar dan kan ik het alleen nog net meer. Hoeveel koffers is mij dan? Twee. Maar die mandoline, Mandolintje en gitaarke. die mandoline moet er nog wel even uit. Want anders had hij van niks moois Ken leeg. aan nou wel even. Of had hij geen zin in? Jo, ja. Maar we hebben de zoeker. Ach, sorry. Een slechte gast hier. Reur, hè? Maar wij eerst Zulke feestjes even, haak ik ook om in niet. de stemming te komen, een mooi banjo of versje. Mandoline. Ach, ja, sorry. Daar zit verschil in.
Welke maar we opzetten? Wat is het zo net? Wat zullen we zeggen? Mando. Ja, ik weet zo, het even niks op YouTube, joh. Oké. Wat moeten we dan opzetten? Sowieso? En we lossen Nou, je ziet het nou lekker in de Santa Gerien. Nu is Ja. nog wat ideeën in het ashuis. Ja, dat weer deze. Ja. Nou, wat hebben we nog meer in de Santa Gerien? Boney M, Rivers of Babylon, dat is echt hetzelfde Wist je wat tijdperk. wat ik fantastische zondag hier in een disco vind? Smokey, denk ik. Nee. Een Dr. Hook. En dat werkt wel. Ja, maar hoor. dat vond ik net zo verloren. Nee. Wie met te saai. Oh, ik vond het wel leuk. En vooral het foute vestje. Ik heb mijn blue jeans aan. Nee, ik vind dit vind ik ultiem disco. Wat ik dan wel leuk vind. Ach, we krijgen een commercial, sorry. Nou, wegwezen jij. Weg. Yep. Doe maar hier. Komt er wel wat. Oh, ik heb hem zacht in. Ah! Sorry. Oh ja, ja. Dit vind ja. ik echt leuk. Donna Summer, toch? Ik vind de videoclip net zo indrukwekkend, mag ik zeggen. Ja, vind ik echt heel erg leuk. De eerste foute synthesizertjes. Ja. Nou, ze is doos wat. Ja, nou dan. Santa Gerien? Ja, maakt mij niet uit. Wat is de mooiste tijd van de muziek? Hier in het zand? Santa Gerien vond ik wel heel interessant, ja. De hippie-periode had ik het wel een beetje in mijn hoorn, maar ik vind de rhythm and blues tijd van Elvis geweldig, hè? Van Elvis? Ja, Elvis. Ja? Geweldig. Daar ik altijd machtig van. Welk nummer? If You Love Me, Let Me Know. Skreun door Olivia Newton-John. En dan zong door Elvis. Hij man een prettig goed spel, ja. Hij wie echt net om een hoog te kijken. Maar je had er met Maar- jumpsuits al was juist het? Maar is het net andersom dat hij het skreun had dat Olivia Newton-John het laten zong had? Nee, Olivia Newton-John had het skreun. Wie die toen al zo wat dat hij... Ja. Ja? En Elvis die speelt het. Oh? Je wie singer-songwriter, hè? Ja. Maar je had er die jumpsuit al was jongen. Ja. Je waren er al vatsig. John, and it's called If You Love Sure, Me, Let Me Know. written by Olivia Newton-John. She zei het ook. Maar je weet er al wat uit te hakelen. Je man kon er wel net on op in worden in die In your sunshine, 12 jaar er waan toch? I grew to Ben love je? you. Stuk zo wat? 12 Ja, jaar, dat ben ik haast. Nou ja. Hij, ja, dat is zijn leeftijd. Hast Elvis uw leven? Ja, hij vertelde ik bij de club van zo'n 20 kwam vroeger. Daar ben ik ook met de haken door geslepen. Maar dat waren ook grootheden. Desondanks. Ja, zeker. Zo, dit vind ik nou zo fout, hè, met die muziekwissel. Wat is fout? Ja, die kung fu moves en hè, daar hoor ik net zo van. Maar die zijn crazy fan en dan hier 2, 3 jaar later dan staat dit voor die. Hetzelfde idee is met Rory Gallagher. Dan is helemaal fan van Rory Gallagher en dan goes erheen en ziet als een papzak met een breken moer. Dit is in het ware leven steken zo. Ja, teleurstelling. The hands that run their fingers through my hair. The smile that says hello, it's good to see you. Anytime I turn around. Dan weet ik nog een van hem, dat die pakt me persoonlijk. Walk a mile in my shoes. Vast commentaar op moorleven, maar het eerst maar eens een paar kilometer in die massie square rennen. En daar gaat het over. En dan staat er, walk a mile in my shoes. Ja, die is mooi. Die pop is dat? Ja, ja. Met het rede podium.
Zo'n Jiske bakpakken, ja. Jiske poeder. There was a guy said one time. He said, Hier wie zwiegelovers, hè? stood in that man's Ja? shoes. Ouders, ja. Ja. I saw Je had het spelen en geleerd in het kerken. Ik geef ze voor de camera Ook zetten. waar. and watched with helpless hands. Dat doe je, hè? Dan kroep ze naar het scherm. So help your brother along the way. Zie je, zo'n crazy vent dat je nou weer. Starts. But the same God that made you, made him too. Dat is een mooie, With broken hearts. mooie uitspraak al. The Ja, same toch? God that made you. Same way. Is dit zijn eigen tekst, zijn eigen verhaal? Weet ik net wie hier wel teksten schreeuwen, hè? Maar het verhaal erachter, dat had mij zelf persoonlijk altijd wel. If I could be you, if you could be me, For just 1 hour if we could find a way. to get inside each other's mind. Oh. If you could see you, Je had een heel serieus bladskip, het was even een gigantische braksectie. Ja, ja, I believe it'd be so bright to see ja. that you've been blind. Die gaat er aan de draai. Long mile in my shoes. Zie je, daar gaat het. Maar de muziek, We vliegen onderbroekjes het podium op en niet net al jongen. de muziek refereert ik net aan dat treurige verhaal natuurlijk. Nee. Nee. Now there are people on reservation I'm in the ghetto. and brothers there for the grace of God over you and I. But if I only had wings, I'm a little angel. But you know I'd fly to the top of mountain. And then I'll cry, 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 cry. Nou, die is leuk, toch? Ja, is mooi. Criticizing the cue, walk a mile in my shoes. Walk a mile in my shoes. Ja, de beestjes overal, zelfs in de gitaarkoffers. Oh ja? De beestjes. Ja? Ja, hier op een vlier. Zo komen ze achterna. Ik kan ze maar in huis nemen. Die viskersboord laat er ook nog altijd, hè? Ja, hè? Ja. En die boord, hè, daar is hier een bijkamer, zonder dat wij dat jongen hebben. Die pikken naast. Ja. Daar laat je eens iemand heen. Ja, hier liet het boordje lagen. ja, lijkt me Ja, wel lagen waar. hier achter nog. Ja. Ik denk dat die man nou gewoon op het grote schip ontslachtje binnen. Is goed? Ja, daar zitten we zo'n werkbankje aan met wat spielerij en Ah. zullen we dan weer voor de ingewan nu we weer op zee gehoord. Wat spelen ze het liefst? Wat voor instrument? Hing het helemaal van de dij af. Ik wil eens dan haast zoiets van, nou, ik leer op het heden even niks bij op gitaar. En dan pak ze een hoorinstrument en dan just er even op een andere manier mee en dan krijg je wel weer ideeën. Ja. Verandering van spijs doet eten, zeiden ze dan, maar het is wel zo. En de bij jongen, daar had ik net de voorkeur voor het instrument? Nou, hier jong ik eigenlijk net bij. Nee. Ja, of ik met begeleiding ga. Ja, die jongen met een slager aan de baas doen. Maar, het spul had goed vochtig geweest die reden. Beetje stemmen, ja? Maar deze instrumentjes die hebben zo'n kracht, ze zijn zo lied. Maar ze zijn zo krachtig.
Je hebt ook nog wel eens een echte Gibson van haar. Dit is dan de perfecte kopie van de eerste Gibson mandoline. Maar als een echte had dan maar 20.000 op zijn minst uitlopen. Ja? Van de echte Lloyd Lower Gibson. Ja, die waren voor het eerst maken in jongetje Sandje ook. Dus en daar is dit de perfecte kopie van. Maar ja, wat mij erin wezen mij, want dan had ze een ding en dan kun je nog staan met mij aan het optreden. Zo. Hier keer uit de standaard wij vallen. Ja, voor het studiowerk. Ja, Maar mijn aardig was misschien ze ooit deze, nog eens. dan bij aardig was ze deze verkeer weer van dat ik ken. Ja. Ja. Ja, je kist heel breed op. Ja, je kist ook heel roeg, hè. Gewoon door mijn hand aan. Het miauwt nog even wat. Dan wordt het genaaid eerst, hè. Nou, dan maakt het vol gas aan weer, hoor. Maar als het een bolle taal bij mij uittekent, ook niet, hoor. Maar ik kan het heel leven, denk je, man. Kost een beetje de blues gospel, hè? One glad morning when this life is over, fly away to someday called God's celestial shore. I fly away, I fly away, oh glory, I fly away in the morning when I die. Hallelujah, by and by, I'll fly away. Het is nou met zuur, genau. Ik begin al te zwetten, Bart. Het wordt hier over warmer. Maar dat komt omdat ze nou wat dichter bij de kacheltjes is. Of had ze nog gewoon? Nou, die zit de hele nacht lang. Oh. Maar dan zie ze steeds vier bij waar en nu komt ze dichterbij en nu viel ze hem. Ja, Ja. ik zit dichter op het vuur. Ja. Ik heb nooit gedacht dat wij nog zo'n mooie luchtskimmering zien. Ik dacht dat is reine, maar dat is zo mooi als wat. Misschien is een prachtige loft over daar. Ja. Ik denk dat we jullie gewoon keihard wel mooi wakker rijden. Kan maar zo kunnen. Ik slijm een daai achter bij jongens komen. Hoor dan. En dat is al echt in die blues werden. Maar ook is bijvoorbeeld ook deze herkend voetbal. Weet je. Ja, nou, maar als dat zo is, dan luistert wel een hele druk bij mij. Als ik hem nog net ken, dan zit ik van lul. Nee, dit herkend worden, dat ken door, ja. Oké. Ja, daar. Ken je ze net? Oké.
It's now or never. Maar hier ik wel eens zijn dan dat ik fan wie van Elvis. Nee, Nee. best dat? Nee. Ja, maar die kerst al wel. Jawel, ik ken hem wel, maar hij zit net zo diep in mijn systeem dat ik hem voor het direct eruit halen. Nee, maar zo, dit is de Amerikaanse manier van spelen, hè? Eigenlijk is het een beetje de blues, maar dit is waar de Italiaanse klank. Zo, de emigranten hadden een mandoline bij mij nam naar Amerika. Ja. En daar is de bluegrass waar ontstaan. Oh ja? Oh ja. Dit is de bluegrass mandoline, de F5, hè, met de krul. En die Italiaanse, dat is zo'n, nou, een trientje, zei maar dan een hele balle buik. En dat zijn de Italiaanse mandolintjes. En welke is mooi? Dit. Ja? Ja. Waarom? Ja, dat is persoonlijk voorkeur, denk ik. Maar ik hou wat met die blues en die bluegrass, hè, die Amerikaanse manier van muziek maken. Ja. Want dat is eigenlijk gewoon waar die grote smeltpat van al die emigranten dit binnen elkaar. Ja. De Ieren die combineren de mandoline bij mijn banjo, dan kreeg je mandolina banjo. Ja. Ja, hele hoge klanken. Ja. Daar kwamen dus echt hele nieuwe instrumenten uit. Ja. Nou. Dan kroepen we straks in uw graaf, jong. In huis. In uw graaf. Hoezo? Nou, bij het. Oh, dan neemt Zo hij niet is in het, graaf kroppen. Ik schrok al, ik denk nog eens rare dingen nu hij met mij. Willem wil best al weer uit in graaf. Ja. Ja. Zo 4 keer wel weer zien. Mooi hè? Ja. Maar we zien nog steeds net een mooie zinsopkomst. Ja, ik de hele week nog niet zien, dat vind ik wel jammer. Nou, het wordt er al een beetje razig. Ja, maar ja, er zit zo volle bewolking. Is mooi hè, ook is hier waar die cameraman daar besturen, wist je dat? Is dat zo? Ja. Als je nou zegt van Jan, maakt je even een shot van die twee boordjes daar links, Dan doet er dat. dan doet het dat. Alleen als het zegt dat ik het zeg, doet het net. Ik laat Jan mooi worden. Ja? Ja, die hoor. Ja. Net plei is ook een man. Hetzelfde geloofsmeisje kan altijd de vriend houden, want ze kunnen die meidje inbreken. Ik ken een jongen die kon heel goed zou praten dat het klopt. Alsof. Ja. En dan mijn soundcheck, weet je wel, dan zit Ja. er een microfoon. Ja jongens, ik weet niet wat volgens mij. En dan zegt hij, Ja, maar die zie je, Roosman ja, maar is zie je. komen. Maar die grappen was net een vaak, want dan ben je net als muzikant zijn. Hè? Ja, mooi hè? Want als de tjen die haast en toen krijgt ze waar naar zitten, en dan zullen we die weer omkrijgen. Ja, Ja, ja. En dan stiert het wel voor het publiek. Hè? Die man die kan die meidje inbreken. Ja. Maar op zich, ik wel een mooi vaak, denk ik, cameraman. Ja. Nou, dat wist het van Thomas overal, toch? Ja, maar toen was het vroeger nog mooi tussenroelen. Hè? Mhm. Als je in de wereld met z'n allen opleidingen aan, wie denk je dan? Hè? Ja, en er, ben net zoveel, er is minder werk voor die jongens. Dus die Ja. jongens die gaan vechten om overeind te blijven. Mensen als vroeger, hè, als hij die roelen, dan zou de autohandel in. Maar was toen zien we autoverkeer worden binnen delen. Dan was ten eerste al LTS, HTS, dan komt de autotechnische squallen. Ja? En dan pas best autoverkeer. Ja. En dan roegen ze toen samen net met tussen. Nee, als verkeerper zelfs niet eens. Nee. Nee, hè? Dat is een hele hoos, man. Ja. Apeldoorn. Toch, die Vroeger, opleiding? dat weet ik niet. Maar zo vroeger roegen ze er in de praktijk gewoon tussen. Ja.
Maar hetzelfde met de metselaars. Die met metseldiploma's had. Vroeger ging je gewoon een snotavond met een heid met de bouw op en eerst opereren. En als de stien niet voor je, dan moeten ze de troffelbeek pakken en ze leren staan gewoon het vak. Ja, maar dat is nou ook net meer zo. Die jongens die door kregen eerst een metselopleiding op LTS. Hm. Zo is dan als een opleiding volg je wel. Ik zou het niet doen. Nee? Als je dan een vak leren moest, buiten de muziek om? Ik zou het net weten. Nee? Ik zou het net weten. Piekenvang is geen vak. Nee. Daar heb je geen diploma voor nodig. Ja, maar het is, Het is misschien wel een vak, maar ja, daar heb je geen diploma voor nodig. Of is het net een vak? Mag ik Ja, dat? maar het wordt eigenlijk raar gaan, want het is tafpad met de man nou. Maar dat wil trots hebben. De meesten die houden net een maand vol. Nee, hè? Nee. Nou, je mag nou heel nodig gaan. Dan hou je er wel voor. Ja, man. Je moet maar raken aan voorzetten, dan moet je wat aanpakken. Nee, ik zou het echt niet net weten. Zoek dan hebben we gewoon een beetje behoorlijk ook om medaille om te krijgen. Ja, hè? Ja. Net een creatief beroep? Nee. Ja, toen zei het, maar het moet de muziek omwaarden. Ja, hoor, een creatieve beroep moet de muziek. Je kan ontwerper worden of cameraman of noem maar op. Nou ja, cameraman leek het me wel leuk, maar nee, net meer roep ik naar. Nee. Hm. En dan zou net maar spelen maar dan zou ik bijvoorbeeld wel studiotechnicus wijzen willen. Ja. Ja, dan zou ik wel in de knappen zitten, wel een orenbands opnemen willen, bijvoorbeeld. Ja. Dat leek me wel leuk. Nee, ik zou het eigenlijk niet net weten. Ik ben ook wel aardig tevreden, joh. Maar eerst jij maar eens een weg van ik weer verder de droom. Je maar eens wat van meidje, nou, daar sta je middenin. Hoeveel tijd jou is jezelf? Hoe bedoel je het? Om heel vier te komen? Ja? Ja, dat is mijn richtlijn eigenlijk net. Nee? Ben ik net mee bezig. Willem had het dan altijd maar over, ja jongens, een opbouwtijd, wat zie je hier, maar als we nu gaan. Ja. Ja, en dat zo goed het in de regel ook wel. Dat is toen al die bands wel. Hè. Als nou de staat gaat nou eindelijk stevig voort onder de grond. Maar die man ben ik al een hier stol bezig. De jeugd van tegenwoordig in het vermiddelen, hoe draai ik al zie je niet in mij. Ja, heel lang inderdaad in een soort van niche zitten. Ja. Voordat die mainstream waren, dat klopt. Ja. Ik denk dat wel de opbouwtijd is die Ja. normaal gesproken. Ja. Ja. Het is bij mij hier in Friesland wel, en dat is eerlijk wijs, het is in wezen niet naar in Friesland en maar een beetje namen. Hè, maar ik net groter maken worden als wat het is. Maar het is wel heel snel hier. Hè, bij bam en in een stier ik overal. Tenminste hier in Friesland. Nou, je bent kwart wel een leuk uitje, maar in de Belgische Sardin. Vakantiehuis kennen maar op een motorcamping daar. Dan krijg je de hele weekend een mooi vakantiewijningje met saunaatje erbij. Ja. Ik ga er nooit eens in naar Den, dus dat is ook wel een heel avontuur. Weer een streepje. Ja, Ja. Nou, Amerika komt denk ik nog wel, joh. ik hoop het. Dat is wel een droom van mij om eens een keer om echt dat zuiden mee te pikken. Om dat echt mee te zien hoe die mensen daar leven. Wie zit hier de cd'tje draaien, maar in mijn voorstelling zitten ze daar jongens in de zwoele Sembrion om met de boeren een beetje te jammen. Ja. De boorman komt met een banjo en de buurvrouw had een viool en het nichtje had een gitaar en paken kan ook wat spelen. En zo zitten ze daar wat binnen maar. Beetje goed keer per zelfstookte drank wat maar eigenlijk niet. Want die gaan net nijl om mijn kont te klauwen, maar volgens mij ben je hartstikke gelukkig met een zelfbouwde instrumentjes en een eigen stookte whisky en Kan ik een te romantisch beeld wijzen? Als Ja, er dan dat eigenlijk kan. is dat het afvalt, Ja. dan maar eigenlijk gewoon een Westerlinger binnen. ken ik. Ja. Dan zei ik, sommige fantasieën kunnen misschien ook beter fantasie blijven. Ja. Hè? Maar dat zoek ik toch wel graag wel. Zo bij de hele Mississippi daar lopen, hè. Het hele zuiden mij pikken.
together met Willem? Nee, maar Lisa, op mijn gemak. Willem en ik jutten er maar op, die vliegen alles voorbij. Dus is juist nog niks. Ja, we willen. Maar nee, dat wordt met Lisa doen. Maar nog ultiemer is langs die Mississippi, met Lisa, en met Willem, en met Johan Keus Ja, op tournee. De hele klik gewoon. En dan op tournee, spelen. Dat is het mooiste was. Speel je daar? Maar gewoon een keer op vakantie. Zo Nee, ook mooi spelen. vinden. Ja, dan mag Dat is je toch een volle ultieme? van plakje tot plakje. Hoor een jukejointje pakken. Dat is wel leuk. Nee, wie weet. Blijven dromen. Ja, ja. Misschien komen we ernaast. Ik kan nooit eens in het vliegtuig zitten. Ik moet de BA barakkersbehandeling hebben. Je moet met Malcolm met morfine opvoeren of zo. Ja, is de bank waar het ding? Ja, ik kan Ja? nooit eens een ding zeggen. Nee, maar dan kan ik wel, dat wil net zeggen dat het eng is. Nee, maar dat is wel wat me altijd aanruimen had. Ja? Ik was er net. Dus Willem die woont nog eens een keer een oefenrit met mijn meidje en een weekendje Londen of zo. Ja. Eerst eens een litsritje. Ja. Zit het aan weer maar Jack, jongen? Ja. Ja, maar nou even net, Willem. Hier op de trottoir. Maar ik heb best zeggen als het prachtig vindt. Ja, dat ken ik. De mens lijdt het meest door het lijden dat hij vreest. Ken ik de hele vlucht in de hobbelskop had ze had ze me arresteren. Waarom zullen ze die arresteren? Oh, ik zo'n paniekmeidje daar ook. Gries me jongen, hersengerudding. Ja, hè? Ja. Maar volgens mij hoeft ze net een beetje horen, ja? Nee, het zo gewoon. Ik denk naar beneden klappen. Ja. Poeh. Had een mooie naam ervoor. Er wie ooit is vlak na 9/11, nou, toen die vliegtuig in het Ja. worden zaten. Toen was er een piloot bij een Amerikaanse luchtvaartmaatschappij, die heette Jack. Ja, En een hijack, dat is een kaping. Ja, hè? kaping. En die piloot, Jack, die zit achter de knuppel. En zijn collega kwam binnen en die zei, hi Jack. ja. En toen dachten ze bij de verkeerstoer dat er een kaping weer. Dus je had bij al je toestanden dat hele Flamefield ontdromen en hij moest bij een noodlanding, weet je wel. En alles heel omzichtig op dat. En ze zien nog in de groen, bleek dat er niks aan de honger was. Maar dat alleen die in het zien hoorde zei hi Jack. Ja. Nou, ze deden echt niks verkeerd. Dus dat Nee. had het er zelf maar van maken. Ja. Dan is die een probleem. Maar ik wou bijvoorbeeld in het vliegtuig net op bierbommetjes te praten. Van Unox. Hier gaat er boom in het vliegtuig. En dan is de poppetjes aan de haast. Ja. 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 Volgens mij ben dat Berghain. Ik weet het zeker, maar volgens mij wel. Ja, die ran toen we hierheen gingen hier op een wei. Die twee? Nou, die twee weet ik niet, maar er waren een staaltje bergeentjes met een heel klikje lietse pikjes. Oh ja? En reden we met buskenpedaal. En we deden zo voorzichtig mogelijk, maar de ouders waren bang, ze hebben die vliegen zonder die pikjes voort. En ik vernam wel dat Gigeer had het hard. En, Toen je hem hier in de kamer? Ja, ja. En toen de cameraman uit hebt, en hij doen, filmen, zei, die zei al wel wat natuurlijk. Dus die filmen met die litse pikjes. Ja. Die is te geheim in de kamer. Ja. Maar ik hoorde wel vernemen dat Gigeer het onthard had, want dan kwam ik voor een roofvogel aan. Ja, de ouders gingen voort en de litse pikjes die stapten dan in paniek op een wei om. En de cirkelen voort een roofvogel. Dus toen is de cameraman uit de auto stapt. Ik zei al, die shot al wel wat. Die man is alles stroomlijnders of zo, maar die is wel een mogelijkheid. Ja. Ja, dus, maar ik hoor wel vernemen, Gigeer had het onthard volgens mij. Die woont het heel dat zijn pikje pak waren. Hij kan wel hard pik. Hier dat. Ja, Ja. zeg maar waar. Ik Ja. snel iets handje. Maar wel een hele grote molen had er, hè? Ja, maar het is een afweersysteem, ja. Dat Wat, die grote molen? grote bekje van die waardpieken. Ja. Gaat mensen op afstand, maar het zei net dat we die de kapper afraden. Ja. Maar het kreeg wel af. Wat is er wel? En pissie. Oké. Was ik nou met die te haasten? Nee, ik net, ja. Wist dat zeker? Want Ja. we trekken het hier best eruit en ik wil je net op een lege maag voor het jongen. Nee, dat gebeurt net, jong. Nee? Nee, je haast een lange rit op de grote skip, dus nou. Ik ga eigenlijk nog zin in een tosti of zo. Nou, hè? dan doe dat even. Ja, maar ik vind ze lullig om alleen te eten. Hoe Dat is- is die delen? Zal kijk. ik een helftje hebben? Ja, zien we dat wel? Maar ik met al in piemelie. Dat doe ik Best. nog wel.
Ja, nog 3 kwartier. Ben wel Was het tosti vieren? kaas? Ja, 3 kwartier, dan maken we eruit. Oké, Het is 4:04. Was het tosti kaas of hamkaas? het liefst hamkaas. Best. Nou, het is wel dreig. Ja, hè? Ja, met dwarsbedrag van dat die wat gebeurt. En dan komen ze opeens weer binnen. Ja, dat is gewoon ingepakt van de regen. Ja, het is dan wel eens uit hij erboven. Zegt hij niet van, ja, ik ga gewoon naar buiten. Nee, hij gaat naar beneden. Zegt hij, oh, zullen we eens naar buiten gaan? Dan is het daarbij zitten spitten. Ja, goed, hè? Nu maak je dat. Ja. Dan gaan we naar beneden. Ik maak me net de camera. Nou, dan heb je samen om. Ik vond het leuk. Ja, ik ook, Jack. Ja, vermaak het. Ja, absoluut, jongen. Ik ben lulhannes, hè? Ja, nee, dat 9 uur lang, dat doen die anderen ook. Nee, het eet goed hoor, man.
Hoe heet die man? Waar? Dit, Waar? waar dat in? Eertjes. Zit er nog wat in dingen te beheren? Oh, Lisa denk ik had er een foto op zet. Kan het best, hè? Klaas Bekkema zit wel in mijn vriendenlijst. Meestal ben nog 2 jaar getrouwd. Heel leven meestal. Nou, hier haal ik dit nog in een riedeltje. Burgum? Ja. Nou, die had net jongen. Nee, Maar, jammer. dit is net hoor. Het was de modderfiguur, maar niet fans, jongen. Ja, af hier had wat op mijn tijdlijn zet. Maar dan ik hem des, jongen, daar zie ik Oh. niks op. Nou, dan maak ik hem heel ook. Ja. Ik ga nu het sliepen, zei. Hey, ik eet er dus nog wat meer, hè? Want Ja, ja. bliksem. Wacht even. Oeh! Mes. Doe even niet een vestkanaal, ja? Ah! Ah, Fuck. dat is een blakkie. Wat dan maar? Ik kan ik die bovenste dragen gooien en doorflappen. Dan is er ook weer beter als voor de onder, ja, hè? Dat is toch wel helemaal liggen. I'm a rolling stone, all alone and lost on this road of sin. I pay the cost when I walk by. All the people say it's just another guy on a lost highway. Just a deck of corn in a jug of wine. In a woman's life makes a life like mine. On a day we met, I went astray. Started rolling down on the lost highway. I was just a lad, nearly 22. Neither good nor bad, just a kid like you. Now I'm lost, well, too late to pray. I started rolling down on the lost highway. So boys, don't stop. You're rambling around, I go on this road of sin. You're sorrow bound. Take my advice.
rolling down. Het slagen voor de ballon. Sorry. On a lost highway. Nou, ik kan nog even niet een vastje dienen. En een mooie. Maar meer kan ik nog ontgaan met de stem, joh. En ik had feestjes zitten verstieren, maar mijn mislukte toastjes. Sorry, Jack. Nou, ik moet een beetje neuven, hè. Ik rook je zo wat pakjes zwieren van op en Tos die doet me de daar zo. Ja, maar ik ga meer reek maken als jij. Sorry. Als je het lekker vindt, les maar steen, hè? Nee, joh. Juist lekker. Krijg zo'n beetje visje en dan zo'n weg bij het barbecue'tje mij, nou, daar rook ik altijd wel een wasje aan. Er zit er altijd een beetje zon op. Even een onderbroek en wat jet zou houden door. Dat mag een beetje knarsen. Oh, wat had die man eigenlijk gesjouwen net op zo'n nacht. Had hem de nek in het brussen naar die, hoe zijn eigen kabels. Dan weet nog wat je bij dat heuveltje op. Ik vond het een mooie nacht, Jack. Mooi. Echt weer. Zo, dat vind ik wel mooi. Nou, wat vond je het ook? Ik vond het hartstikke leuk. Ik snap net dat ik het daarom zat je nog een hik had. Nee. Ze heeft het vaker dan. Nou, mooi. Dat kan ik kan mooi naar oren gaan. Mag ik wel zien, niet? Nou, maar zoals zei, wij hebben een heel oor insteek. Nou, Wij een heel oor type. Ik mocht bijvoorbeeld die oudere vrouw graag praten jaren. oh die. Ja, bestikjes van jaren. Oh, die gast die hebt. Ja, mooi hè? Achie. Toen die meisjes een heel leven horen, die hadden wat te vertellen. Ja. Nou. Ja, dat is een hele fascinerende. Maar dat vond ik zo alle keer, echt weer. Ik vond oudere meisjes altijd leuk. Ik had ze eigenlijk net meer in mijn leven. Ja, nou is hij een oud mannetje, maar... Ik had hier geen pakers en beppers meer en... Dan wist het. Ja, oké, ja, officieel dan. Maar ik mis mijn pakers en beppers nog wel eens. Ja, dat is weer fijn. Nou. Maar die werd denk ik ook in de bord. Nou ja. Dus die zit denk ik in het dagelijks leven natuurlijk. En dus beppen waren de laatste 14 jaar bij ons uit hem niet. Oh ja? Dus men verzwaren dus beppen tot het laatste moment. Ga ik vruchtensap of zo? Ja, de zachte kom even, iets zonder prik. Nou. Ik ben het van blij aan het pakken. Je kijkt wel een drupje van haar. Ja. Of is het ook, Ja. sinaasappelsap. Ik dacht, we staan mij nou een serveren zoest. Ik ben ook blijven doen. Mooi. Ik kom maar een slokje trouwens, ja. Wat? Ik kom maar een slokje. Ja. of zo. Goh, wat mooi. Wat een... Ja, maar kom maar. Ja, weet je, ja. En dan klopt die dap eruit, die dap draait wat terug. Ik denk net dat die zijn koelkast lezen kunnen. Nou, zet maar dicht op. Echt een hele mooie loft, hè. Daar is het. Wat moet dat ding net dicht dan? Nee, hij jakkert wat. Hij vond het goed dicht. We zien zo'n mooie loft dat er is. Ja. Nou, ja. Vandaar. Nou, alle roos. En die laagjes opbouwt. zo Prachtig. steeds. Verschillende lagen. Ik vind dat een schilderij, echt weer. Komt ook omdat Zinnen nog leeg zit, denk ik. Maar op een of andere manier is het kind die dat genomen. Maar die is heel wel. Oh! Oh! Ik denk, daar gaat het altijd. Mooi hoor. Ja, super. Zo hard koek die ik net bij de broekriem krijgen. Dan hier het al geen. Is dat prachtig? Ja. Er zit nog wat restanten van de nacht in. Ja. En daar, dan werd er helemaal blak. En dat ene wolkje daar jouw zuiverjacht. Ja. Correct.
voor het juiste en krijg na het juiste is eigenlijk het mooiste. Hè? Dus eigenlijk dit soort lucht, dat juiste wordt daar nooit. Nee. En volgens mij is het mooi schiemen dan vaak nog mooier dan het jong schiemen. Ik vind het echt, ik vind het magisch. Maar ik vind soms bij ons gewoon in de waarden dat de zin opkomt en dan de dauw in de velden. En dan, Ja. dan glimt dat zo mooi. Ja. En dan die weiland verschillende kleuren. Green is hoor. Die ene is bijvoorbeeld verleden week meer, die is heel bleek. Ja. Dan had er een naast die is 2 weken meer, die is wat donkerder. En dan had er een is nog wat langer. Dan zie je 3 of 4 verschillende Mooi, hè? tinten green als ze met de auto's Ja. hinder het bedel riest. Ja. Prachtig lijkt het uit. Ja. En dan de dauw er wat op, dan zit er een zilveren laagje op. Maar je maar die ratterige BM altijd in het zicht staan. Dat weet ik maar je net, ja. Nee? Ah, Ik zit Steeds in Boetefield. Oké, dat ken ik. Ja. Dat is een mooie hoeken. Ja. Ja. Maar we staan dus bij Deeltje maar met die vouwcaravan. Dan koest naast van mijn dak, koest van de vouwcaravan. Dan kun je best een vouwkerf en dan eerst op de ultimaat Ja, staan. want de heid van maat van mij, die had daar een weiland bij Deeltje maar. Oh ja. Maar de helft van Deeltje maar is ook van die man. Ja. Zo, die had ze vroeger... nou, voor de zandontwinning mocht de gemeente het zonderwij hebben. Ja. Maar als ze klaar weer, dan kon die man het weer omkepen voor 1 groene. Ja, ja. Dus dat de helft van de maar is ook van hem. Dus Ja, ja. ik hier 20 hengels mijn levend haas uit. Ik mocht de visvereniging voortsturen. Mhm. De polities mochten net bekeuring ja, van het water, maar ik net van het weiland. Dus ik zit met 20 hengels mijn levend haas. God in Frankrijk. Ja. Mooi man. En we mochten de auto mee, het veld op. En, Ja. nou, ik kies een lid Zodiacje mee. En ze wol uit de Lidl met 4 pk motorke. Nou, een surfplankje. Ja. En, nou, jongen. Mooi man. Dat is een eco-toiletje, weet je wel. Maar als de maar even op en dat pestpadje even uitspelen. Per Ja. voetjes zie ik. En, geweldig. Leven de vrijheid. En dat vindt Lisa eigenlijk het mooiste. Ja, hè? Ja, dat is dus net een plezier met jongeren reizen of hutje op een camping. Of, Was ik een stukje zoekballen? Nee, ik hoef niks meer. Nee, straks hebben we koersen en dan hebben we goed eten. Nog steeds ik net ha? Nee, dat bewaar je die maar, joh. Ik heb haast een boodschap opgeschreven, een stukje wit kriet, hè? Maar die mannen die bleven er lezen met dat skip. Ja. Tot de volgende vloer denk ik dan. Ja. Maar dan hadden ze dus ook koeling en alles aan boord, want dan wordt die vis kwijt, hoor. Ja. Ja, verdomdheid, er is hier een nijstkaan. Ja. Wat bezielt die meisjes, zo te zeggen. Jezus, is dat wolkje in de vleen? Ian, heel, lied, Ja, tegen wolkje. die gaat sneller. Dat is de enige die dit beweegt. We hebben dat om denken, dat? Ja? Suske Wiske, zus Antigoon. Ja, daar vlucht ze altijd gewoon. Ja, die het... Maar je man krukje die aan de zijn enkel. volk leerde eten, maar zichzelf dooddronk. Ja. Anders. Ja, ja, Die had ja. de eeuwige wiefluis om Ja, kating om het heen. on enkel. Ja. En kurkentrekker in... En hij had ook al een verse uitdrukking, toch? Of net? Dat er, Oeh, dat weet ik zo even net. nee, ik weet het niet meer. Volgens mij had hij iets vers in, iets typerends in zijn taal. Deel ik. Ja, hik. Ja. Die had het de Ik hik. denk dat dat het is. Dronken, hè? Dat moet dronken voorstellen. Eigenlijk raar, hè? Dat je een Benna-strip verhaal schreeuwen met een alcoholist in zit. Ja. Ja. Maar die wel een hele leven alcoholist, hè? Dat is Ja, met de vroeger, oké, dat ja. is met Willy van der Steen. Nou. Maar Maar het zou best kunnen dat er tegenwoordig net meer door de... Weet ik veel wat voor ethische commissies heen komen zoeken. Nee. Denk je dat? Ik door deze keer niet meer, dan krijgen we die onbaklucht er wat uit. dan raak ze meer misschien ook met kwijt. De wat? Ah, ze gaan op voort. Die lampen ziet niet vol netjes. Die, Ja, hè? die slippen over het voort. Ah. Waar zijn we tussen? Ik heb net een wegje lezen, jongen is. Ja, dat maar dat had geen zin. Dan krijg ik weer de voet. Heb ik even in de kist. En een blokje hout.
I was just alive, nearly 22. Hoe dik steekt Master af? Gewoon zo. Ja, zie je, wacht maar. Mark. Zo daar laat die in. Die laat je er ook tussen. Tussen het knieën of zo. Ja. Dan doe ik dat op. Maar houdt ik net een potje. Dan je moet er wel in tussen. Ja, maar chef. Zo. Zo dan. Ja, heb ik. Mooi man. Nou. Ja, genau. Bah. Zoals dit met je helemaal jezelf weer oproemen, je of? Nou, wel wat hulp. Zoals een kwart zo'n magisch dagmoment is, moet er nou wel voor. Of tenminste, langzamerhand niet meer. Ja, maar dan komt daar weer een heel mooi water in de lucht. Als spiegelt dat nog zat door dat nest, ja. Dat is daar. Ja. Zie je hoe mooi het daar nou wordt? Ja. Hé, wat is dit daar? Hoe wil ik het ook weten? Wat? Oh, er staat wat in de dun. Kijk, nog yoghurt. Ja, een microfoon met skippenkap. Ik denk nog wel ik het ook weten. Wat was dat dan? Is dat echt een camera, dat zwarte baltje? Ja. Big Brother. Ja, Big Brother is watching you. Ja, zo'n warmte komt er van dat ding al. Ja. Lul. Ja, dan mag dan een keer stafzoeken dan, hè? Ja, zo liep het al. Kom er net onderuit. Oh, wat beesten hier. Nou, we houden wel eens grotere rotzooi maken op feestjes. Hij is goed gedrogen. Hij is nou goed gedrogen. Knap die hè? Ja, dacht ik. Ik vind het net lekker sap. Zoerig, hè? Ja, Ik krijg op het heden altijd diezelfde uit de Albert Heijn. Die had vers pers in een fleskaal. ja, ja. Dat is lekker. Maar dat is dit net. Dit is van het horecasap. Ja, maar het is van mij ook net alleen een sinaasappelsap. Er zit wat oors bij. Ja, dat is dat? Volgens mij wel. Dat ga ik net praten. Zit volgens mij ook net op het etiket, ja? Nee, sinaasappel. Het is altijd een beetje iets in beter aan, hè? Die, Ja. en dat haast mijn appelsientje uit de pak en zei. Nou, dat is weer net mijn lekkerste drankje van deze nacht. Dit bierke weet wel het lekkerste, denk ik. Of niet? Ja, de koffie vind ik heel lekker. Die kijk ik meestal graag mooi weer. De koffie. Ja, hè? Ja, lekkere koffie. Nou is de dwaasje mij dan. Maar dan maakt de machientje ook mooi. Ja. Oh ja, Zag je niks maar van. niks aan. Ik kreeg ruzie met mijn collega, die had het middel gezet. Ja.
De wolkjes loeken nog alle die kant op. Ja. En daarachter is het helder. Ja. De gordijnen gaan niet. Ik vind het bonus dat we zo'n mooie moa's oeren hebben. Want ik hier echt dacht dat alleen maar griezen en rein werden zo. Dan ben je inderdaad triest. Ja, maar dat weer wel voor zijn. Dan had mij de eerste maaivallen van deze dag bezwaren. Ja, Huh? hoppatee. Hopla. Daar kan je net steken. Maar je moet dan ook een beetje sliepen, denk ik. Ja. Kun je wel sliepen, hoe dan? Nou, ik weet wel. Ja. Oor aan de nacht had ik heel goed slept. Of, nee, oor aan de dag Ja, had ik heel goed slept. het is wat een donkere kamer daar. Ja. Maar het licht en donker is het probleem net. We vinden een prima huisje. Nee, het probleem is gewoon, dat drokt in je kop. Nou, ja, dan de hele nacht zou het waan geweest dan kun je moeilijk delen, ja. Ja, dat mag ik hem van die jaar gooien. Ja. Ja. En dan heb ik de eerste dagen wat moeite mee. En juster op advies van een collega, die zei, maar eerst even ook erin gaan, Bart. Wat je doet, je gaat naar huis en je drinkt en je gaat Ja. naar bed. Zo, maar ja, dan gebeurt Neemt het het nou. mij op baar. Wat hè? Dan neemt het Ja. bij mij op baar. Ja, dus ik ben juist een morgen ben ik even ook het erin geweest eerst. En ik weet net zeker dat hij er al lag, maar in ieder geval, ik voelde nou heerlijk in slaap. Ja, ik wil het wel Johan. Ja. Johan doet het ook altijd. Ja, hè? Ja, dan heb ik eindelijk klaar met spelen en dan is het nog eens 3 en dan staat er nog eens 50 biljarten. Ja. Ja, therapeutisch biljarten. Ja. Hier is trouwens meester biljarten. Ja? Ja, Oh. ik wil nooit bij mijn biljarten. Dan komt snel weer onder de buis. Nee. Wat is het even nou? Ja, maar we hebben nog een uitje. Nee, dat hoeft je net. Nou, dat scheelt. We kijken, we zullen even Nel zetten hier. Nou, we gaan er net een tyfuszooi van maken. Nee, ik vind dat wij dat goed in hebben. Oh, leuk. It's a good day to have a good day. Ja, vind je het leuk? Ja. Je wordt een goede dag met een goede dag te gaan. Als ik nou pech had, maar ik nou krijg ik niet een keer pissie van Saizen. Maak ik dat, Ja, maar ja, als dit eet ik mooi weer vol, hè? Dan minstens de laatste minuten even vol. En dit kill. Dit weer is Saizen 6 zonder plastic. Lost and found. Ja, dat is immers. En dit, oh ja, dat weer die van Agi. Hier zit niks meer van in. Nee, oké. Hier, je zou tapejes draaien, kent. Ja, Ken ik bandje. hast du die nog dus? Ja, ik ga nog wel bandjes. Ja? Kijk, dan zo'n wat soundmixer met 2 cassettedekjes en dan kun je het pingpongen. Ja, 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 ja. Die is vervelend en ik denk, ja, leuk, hè, met hem grienen. Ja. Oh, dan Goh, dat is kleintjes. even mooi daar. Ja, daar baant er even vuil uit de hoek al. Sabbatiet op een dag. Je had er zin in, hoor. Nou, zo wel allemaal onderwijs waren. Oh nee, die mag we ophouden, hè? Waar slipt Willem? Ja, hier wat verkeerd bezongen. Een kilometer verderop ergens. Ja? Hier bater hier in dit ding. Waar we eten gaan. Nee, dat bater even. Ja, oh, dat is in een hotel, ja. Dat is weer ik. Ja.
Nee, ik draaf niet één keer naar de dik zitten. Alsjeblieft. Net uit naar je, hè? Want dat Nee. was dan een paar minuten. Ik klaar me even nog. Best. Het spul even wat binnen laten. Need a good, not bad, just a kid like you. Ja, maar even. Well, too late to pray. Started rolling down. Well, I like flowers. You like flowers, and I like liquor. Your way's nice, but my way's quicker. Need a good, not bad, just a kid like you. Ja, dat is het. Als je die gekke beestjes net, hè? Nee. En als het dan zat is, dan zitten ze vlak onder. Of een liedje beste. Ja, dan krijg je van die garnaaltjes, lik je het wel. En dan ligt een hele predadeer onder die vuurkarf. Zit met door de hitte bij ze. We kunnen het water wel opbrengen als het droog is. Ja, het Erik Bonker hurt, ja, is die gewoon rennen. Ik zei, krijg nog bijna al die beestjes voort, hè? En Ja, als hè? dan, en als dan zo'n laagje met de voet Ja? van het zon afskraapt, dan zie je dat ze wat dieper kroepen. Ja, hè? Dus het zijn zeker nachtbeestjes. Denk het. Wij, hè?
En naar brakers, dat is wel zo. En in één waps en dan ben ik voor. Nou ja, als dat zei echt een hondering is. Maar als het kleden zijn nog eens zo, dan laat je kijken. Ja, lang uit, hè? Flats. Heeft er nou net? Nee. Wat is het, een krapje? Ja, een krapje, een heel licht skietertje. Oh ja, Erik. Oh, mooie beestjes. Knipt er net? Nee idee. Ja. Maar soms zie je in die restjes water nog wel eens wat beestjes. Ja. Vind ik altijd leuk om naar te zien. Ja, doet in de bek. Viskie, zat te zien. Hè? Die een viskie in de Ja, bek. ik denk het wel. Ja. Zit hier ook wel uit die. Ja. Met zijn stroompjes wij pakken zoet, hè? Ja. Die ben net met water meegegaan, dus die, dat wordt voer. Die had ik in de bek. Die ik. Ze had al jaar. Beetje spieringjes of zo. Ja. Maar zo daar is een hele prutte vogels, dus daar zullen we wat meer Ja. vis komen. Ja. Ja. Dan is een boord eigenlijk ook maar weer niks, als het daar zo uit. Ja, dan hoor je daar kwakt. Dan relativeert ik alles, hè? Oh, dat is wel zo. Dan kun je er weer niks mee met z'n ding. Ja. Ja, een grote krab. Die is groter. Waar? Slagje groter. Zit je nog wat leven in of door de wind daar? Ik denk dat het de wien is. Neem maar naar huis. Ja, wat op. Naast een souvenir. Wat op. Hè? En rare beesten natuurlijk zo'n piranha's, batagam. Hoe zit dat nou, een slang? Gaat er Echt een waar? tolwier? Wat maak je nou mijn slang in huis? Nou, je wil graag hier naar. Ik zei dan maar eerst maar dat die een had die het aardig onderhouds vrij is. Zo, Ja. die schiet maar 1 keer in de maand en die eet maar 1 keer in de maand. Oké. Maar hier is onderhand al 12 of 13 en ze kan 22 jaar oud worden. Dus dat mag nog even. Die kregen hem er weer als ze groot aan plaat leert. Hier zit nooit in de 2 meter om te drukken, dat is zo dik. Is dit? Ja, knalrere slang is het. Een mooie rattenslang. Ah. Oh, mooie beestjes, hè? Ja. Zie, die zit nog tegen, die leeft nog. Zodra ik hier op hem ga, dan kan ik hem in het water leggen. Die leeft nou. Nee, ik ben niks. Misschien heb die heb genomen. En die heb ik je net. Dat is Maar we leuk. een conclusie lopen voor deze nacht, Jack? En dat is. Of we, ja, weet ik het. Ik Hadden denk we, maar hem, hadden we hem nou eens in één zin samenvatten, Matta? Beter saus had de dokter erbij maar. Oké. Ja, dat. Ja, oké. Dat zetten we eronder, ja? Ja, Met de kill. saus wat de dokter erbij maakt. Ja, ik ken hem heel wel. Best. Met Jack Bottleneck. Oh, je handen wat stoken hoor, is je ook boy. Je kan ook een vekken. Ik zet die even in de gaten. Nou, zo'n minuten houden we nou. En dan komt Gerard en hier aan het terrein opvliegen en dan Nee, dan dan jou ik daar een drukkerke. Oh, En dan van de minst doen. En daar dan, ben je. en dan was daar verderop boven, was over oppikt. Nou, ik ben zijn een heel dag omstranden, hè? Ja, hè? Heerlijk hier. Ik vind het wel. Nou ja, was de wankeer. Dan zaaiden we de harde op. En dan redden wij de boel op. En dan doen we het ding op slot. En dan gaan wij sliepen. En dan sta je gewoon weer heen. Nee, De best rest van de mal. dag. Nee, best mal. Huh? Moet je net alleen nog waren.
Bliksem, komt die erop, komt hij erop. komt Tik erop. erop. Dat zie ik net in de gaten. Die kan ik perfect weer. Ze wordt de lens eruit tikken. Bukken. Zullen we nou even een moordaanslag plegen hoor, hier van de nacht. Ja, ik denk even daar wijs. Camera steken. Maar dan daar alleen in je wijzen, dat is niks. Nee, dan kreeg ik ruzie met mezelf. Ja? Ja, dat is- Zelfs hier? Hé? Zelfs hier Zelfs op zo'n hier. mooie plak? Zelfs hier. Maar misschien mag je een keer goed ruzie met jezelf krijgen. Nee, let maar. Ik ben net zo leuk als ik leuk ben. Nee, maar één keer de echte ruzie. Net over al je lietse domme dingetjes. Maar één keer de ruzie om een heel soort op te lossen. Nee, Dat het helpen. let maar, jongen. Ik ga het wel een beetje horen met ruzie. Voel dat mezelf wel. Ja. Het ding is wel er wie het er eind. Skarrelt hij nog hier, hoor? Of is die er een peel? Ik denk het laatste. Als het de mens is, dan zit hij wel heel lang stil. Oh. Dan krijg ik het beweegt er dan, hè? Ik denk dat het in Burgers is, Jack. Soort? Ja, ik denk het wel. Want volgens mij zit er zo stil als wat. Of maar de cameraman maar aan hun sturen tegen die koek sturen net. Ja, maar die kabel is krijgt te kwaad. Hoor. Dus hij had een smoes dat het net hoeft. Ja, die komt er weer onderuit. Ja. Komt er weer onderuit, joh. Ik vond het een mooie nacht. Mooi zo. Beter dat de dokter erbij komen, maar Ja, daar, ja. jammer dat het voorbij is. Nou, ik ga mijn hoofd aan wel. Ja? Ja. Voor mij? Bosselen, nee, net voor hem. Maar wel sloeg. Ja. Net zo veert hen een beetje, die anderen waren. Maar ja, mijn best wil maken, echt. Mooi. Kijk. En ik hoop dat hij slaagt. Ja, Mooie ik muziek. ook. Die zult zien. En dan staan we al in een rotje oprijst. Het zou mooi waren. En als we rustig sliepen kerst. Ja. Nou, ik denk dat ik goed wil sliepen kan. Ik ben wel tevreden. Dan is dit een mooie start. Ik ben wel lekker rustig nou, ja? Dan is dit een mooie start voor de rest van het leven. Ja. Maar Ja? deze trend mogen we trots zijn. Ja. Ja. Zullen we naar je trend zetten? Zullen we de boel inpakken? Ja, zullen we dat maar doen? Hier komt die in trouwens. Zullen we de boel pakken dan? Ik jou die even wat om. Ja, ik ga een prut zongen onder. Deze is ik van mij. Ja, dat is mijn tak. En deze is ik. Zit je Die wel ik. in? Of weeg je die mandolines Die niks? wegen helemaal niks. Nee hè? Meer hier snel? Nee, hè? Nee, Sjaak is op, hè? Dus dat hoeft net nog mee. Nou, Nou, Bart, dit was de cake van de week. Tot de volgende cake. ik kan niet wennen, dan hoor je aan nou. Jawel. Ja? Hey, bedankt hè. Ja, doe ik. Zet hem op met alles. Ja, hier, Mac. Hier nog maar even terugrukken. We spreken. Tot kikkers. Hoi! Hoi. Just a kid like you.